zeker demonstraties uit elkaar slaan met elke klap van de wapenstok, keer je mensen tegen je natuurlijk. Ja. Dat is logisch. Ja. Hele volkstammen zijn gewoon afgedreven van de overheid. Ja. En dat is een met hele paarden, grote fout geweest. Met paarden kwamen ze op ons afrennen. Ja. Dan moest ik heel hard rennen naar de bosjes en tussen de bomen. En dacht ik, oh, dan ben ik veilig. Ja. En dan kwamen ze weer aan. Ja. Nee, maar ik denk dus dat in ieder geval gewoon de overheid heeft tijdens de coronacrisis gewoon ervoor gezorgd dat een hele groep mensen is gestigmatiseerd, in een hoekje gedouwd. Jullie zijn die viezerikken, de ongevaccineerden. Ja. Jullie zijn gevaarlijk. Ja. Jullie moeten QR-codes laten zien. Ja. Dat is natuurlijk de fout geweest. Ja. Maar wat ik dus wel heel gek vind, is dat die klacht, die terecht is, daarna doorslaat in een soort haat tegen, nou ja, haat is niet, maar wantrouwen tegen alles en iedereen. Dit is het uur van mooie mensen. Vraag maar aan mooie mensen. Dus leef je in, want mooie mensen, daar verrijk je je wereld mee, met mooie mensen. Dit is het programma Mooie Mensen van zaterdag 4 maart 2023. En Mooie Mensen, dat is in het leven geroepen omdat ik het heel belangrijk vind dat je vragen stelt aan elkaar. Want je kunt van alles over iemand denken, maar als je even op doorvraagt en weet hoe het zit, volgens mij word je dan veel toleranter naar elkaar. Nou, en misschien voor de mensen die dit voor het eerst kijken, ik ben toch best wel een grote wappie, als ik dat zo van mezelf mag zeggen. Ik heb gedemonstreerd tegen de coronamaatregelen. Ik heb gedemonstreerd tegen het feit dat ouderen werden opgesloten in hun huizen en niet zelf konden beslissen. Ik krijg er een beetje een rode kop van, want ondertussen mijn toehoorder hier natuurlijk al naast mij. En ik had een beetje zenuwachtig van in dit geval. Maar ik heb gedemonstreerd voor de vrijheid van de mensen. En ik vond het heel belangrijk dat iedereen daar in de coronatijd voor mocht kiezen. Of je ingeënt werd, of je naar buiten ging. Dat er geen avondklok was en al die dingen. En het leuke is dat ik een hele bijzondere gast heb. En zeker bijzonder omdat ik laatst al een keer één iemand van de tegenpartij heb geïnterviewd. En zullen mensen zijn die denken nu van, de tegenpartij, dat moet je helemaal niet zo noemen, want het is de bedoeling om samen te werken en zo. Maar ik noem het lekker toch zo, want het is mijn programma en ik vind dat ook leuk. Ik denk van, het is daarom juist zo bijzonder. Ik zit hier in het hol van de leeuw, zou ik maar zeggen, want heel veel wappies die vinden media inmiddels echt helemaal not done meer. En ik heb Maarten Keulemans bij mij te gast, of ik ben bij hem te gast. Hoi Maarten. Hoi. Ja. Hey, ik begin zo, hè, en denk jij dan van, oh nee. Ja, ik denk van, nou, ik ga maar weg. Ja, waar ben ik aan begonnen? Nee, maar ik herken dit natuurlijk wel, de tegenpartij en de mainstream media en zo. En ja, weet je, we hebben natuurlijk een hele gekke tijd achter de rug met z'n allen, met corona. En er zijn, heel veel mensen hebben er heel veel emoties bij. En dat snap ik. En dat begrijp ik heel goed. En heel veel emoties. Maar voordat we verder gaan, want jij bent wetenschapsjournalist, toch? Ja, ja. Bij de Volkskrant dus. Dat klopt. Als ik aan jou vraag, wie ben jij? Wat zou je dan vertellen? Nou ja, dat. Ik ben eigenlijk zit ik al heel lang in de journalistiek. En ik ben zo rond 2000 ben ik wetenschapsjournalist geworden. Omdat ik gewoon, ik vind gewoon wetenschap erg tof en erg interessant. En een hele mooie manier om naar de wereld te kijken. Mm-hmm. En ook fijn dat het verhaal van de wetenschap gaat eigenlijk altijd. Er zit heel veel voortgang in. Werkte ik in de regiojournalistiek. En dan zit je bij gemeenteraden en zo. En dat gaat toch wel heel vaak weer. Dezelfde dossiers komen steeds weer terug. Ja. Dat had gewoon niet zo heel erg mijn hart. En ik was wel iemand altijd die de wetenschapsbijlagen uitploos. En altijd abonnee geweest van het blad New Scientist. Zo'n Britse wetenschapsblad. Ja. En ik hou er erg van intellectueel uitgedaagd worden, een excuus hebben om allerlei professoren en hoogleraren te kunnen aanspreken en te vragen van, wat is dat voor apparaat wat je daar hebt staan in de hoek? En dat vind ik gewoon erg leuk. Ja, precies. En dat is mijn vak. Ik doe het sinds 2010 ongeveer, zit ik bij de Volkskrant. Dus, En 2000 zei je? Of rond die tijd? Ja, ik ben begonnen bij de NOS, heb ik gewerkt. Ik heb bij de VPRO gewerkt. Ik heb bij Quest heb ik een blauwe maandag gewerkt. Ik heb bij Universiteitskranten heb ik gezeten. Universiteitskrant is heel leuk, hè, want dat is gewoon heel dicht op de wetenschap en op zo'n universiteit. Dus dan maak je heel veel van binnenuit mee. Maar gaandeweg, ik had ook wel heel erg de behoefte om gewoon, het tempo van de krant vind ik heel erg tof. En adrenaline wat erbij komt kijken, dat vind ik echt helemaal te gek. Dus ik had echt zoiets van, bij een krant werken, dat is echt mijn ding. Ja. En over wetenschap schrijven. Dus mijn droom was altijd van bij de Volkskrant zitten en daar
mensen omheen zeiden meteen van, Maarten, dat is niks voor jou, want de Volkskrant, dat is een haantjeskrant en dit en oh, dat. Ja? Dus, ja? Maar ik kan je echt heel eerlijk zeggen dat dat helemaal niet zo is. Toen ik hier kwam, het voelt als een warm bad. Ik heb het altijd heel erg leuk gehad en nog steeds, ja. En het hele gekke is natuurlijk de afgelopen 3 jaar, ja, als wetenschapsredacteur ben je toch iemand die veel voor bijlagen schrijft, veel een beetje de zijkanten van het nieuws opzoekt. Mm-hmm. Behalve toen met de affaire Diederik Stapel, waar ik ook veel over heb geschreven. Maar ja, de laatste jaren is het ineens heel erg ineens op het podium komen te staan, ja. met corona natuurlijk. Ja, en zeker. Toen was het ineens van was ineens belangstelling van wat is zo'n virus eigenlijk en waar komt het vandaan en wat doet het en nou ja, allemaal dat soort vragen die kwamen aan de orde. Ja, en die heb jij ook allemaal behandeld? Ja, zeker. Ik ben vanaf het eerste begin, ik was eigenlijk de eerste in Nederland die erover begon te schrijven. Ik, mm-hmm. Ook gewoon getipt door een coronaviroloog die ik nog kende van een vorige coronavirus. Die zei van, ja, het is weer coronavirustijd. We waren toen net de eerste gevallen in China. Mm-hmm. En ik ben er toen over gaan schrijven. Het was ook grappig, want RIVM bellen, weet je wel, van goh, hoe schatten jullie de situatie in? En daar kreeg ik eigenlijk te horen van, het was een cluster patiënten en waarschijnlijk is het nu al voorbij. Mm-hmm. Het was in januari 2020. Al voorbij. Maar het bleek achteraf dat zij gewoon... Ja, China heeft gewoon gejokt in die tijd. China heeft het heel erg gedownplayed. En heel erg gezegd van, nou, het valt wel mee. Het is niet besmettelijk voor mensen. Het komt allemaal goed. Ja. Ja, als je nu terugkijkt, is dat toch wel anders gelopen natuurlijk. Het is iets anders gegaan, ja. voor de mensen die hierna gaan kijken, die zullen allemaal denken, ja, Dillus en sla die Maarten met allerlei dingen om de oren en zo. Maar ik ben niet zo goed in, dat heb ik jou volgens mij van tevoren ook al gezegd, ik heb heel veel dingen gelezen en zo, van allerlei zijden, zeg maar. Maar ik ben niet zo heel goed in mensen met de dingen om de oren slaan. Nee, ik ben niet zo goed niet. In feiten repeteren en zo. Dus we gaan het pas dan zeker over hebben, want dat hebben we nu al gedaan. Maar ik wil het ook heel graag hebben over wie ben jij en hoe ben jij geworden zoals je bent. Want dat is het programma Mooie Mensen. Ja. En dat vind ik juist zo leuk, want ik begon wel zo. Maar ik denk, ik vond je in de antwoorden of de reacties op Twitter, ik heb me 2 keer wel tegen je gezegd of zo, heel erg aardig. En toen dacht ik, ik kan me niet voorstellen dat mensen zo... want jij doet ook wel eens lelijk, zag ik. Nou, ik probeer me wel in te houden, moet ik je zeggen. Natuurlijk bijt ik als van me af, hè. Ja. Je moet weten, op Twitter word ik word de hele tijd lastig gevallen. Ja. De hele tijd op me uitgezeten en uitgescholden en voor rotte vis uitgemaakt. En ja. Ook een vervelende kant, dat ik ook echt behoorlijk word bedreigd. Dat ik gewoon echt, maf, hè. Ben je gewoon wetenschapsjournalist en dan word je gewoon bedreigd. Ik denk van, hoe word jij bedreigd? Nou ja, mensen die dan van galgjes opsturen en van, we weten je te vinden. En ik zou in dit jaar maar eens goed over je schouder kijken. En en ook in bedekte termen vaak, hè. Dat je niet van het zou wel goed zijn als iemand eens een keertje met die hier aan zou doen of zo. Ja, dat is natuurlijk heel onaangenaam. En ik heb gewoon een gezin en 2 kinderen en een kat. En ja, ik vind het gewoon, en een vriendin. Dus ik heb zoiets van, ik vind dat heel onaangenaam. Mm-hmm. Dus die kant heeft het ook. Dat is wel, het is wel erger geworden ook sinds ik ben journalist van het jaar geworden vorig jaar. Ja, dat zag ik, ja. Ja, een heel grote eer, superleuk. En het gevolg daarvan was wel dat ik heel veel volgers kreeg op Twitter. En ook heel veel mensen zijn mij een beetje gaan zien als een soort bewaker van de media of zo. Of een soort de huisjournalist van Nederland of zo, weet ik veel. Als het om corona gaat. Volkomen op de weg natuurlijk, want er zijn heel veel journalisten die over corona schrijven. Maar dat heeft mijn aandacht wel vergroot, dus dat valt mij wel op. Je bent sowieso meer bekend geworden. Ja. En je bent natuurlijk sowieso heel zichtbaar op Twitter. Want als ik jou zo een beetje volg, dan post je daar heel veel op, toch? En dan, dan krijg je alleen maar meer volgers en zo. Ik zat er al sinds de goede oude tijd dat we gewoon nog met wat vrienden en collega's die je niet zo vaak in het echte leven ziet, gewoon een beetje wat informatie uitwisselt en grapjes. En nog steeds, hoor, ik vind Twitter nog steeds een hele leuke kant hebben. Ik heb sinds januari 2020 met een aantal collega's en mensen die ik helemaal niet ken, een draadje over onze katten, kantoorkatten. Heel maf. Iemand is gewoon begonnen van, ik moest thuiswerken, weet je wel. Zat iemand die had zo de kat gefotografeerd van elke dag hetzelfde. Kat zo boven op de laptop. En toen gingen andere mensen foto's terugsturen. Ja, mijn kantoor kan dit en mijn kantoor kan dat. Ja. Telkens kattenfoto met een soort grapje erbij. En mijn kantoor kan doet dit en mijn kantoor kan doet zus en zo, weet je wel. Ja. Ja, dat is de leuke kant van Twitter. Dat je ook gewoon heel sociaal, gezellig... Dat geeft echt een clubgevoel. Dus dat was heel erg leuk. Daar doe ik het nog steeds voor. Wie weet komen we er zo nog even over terug. Maar op terug bedoel ik. Je zei net van, ik heb een gezin en 2 kinderen en een vriendin.
Maar ik neem aan dat je vriendin samen, heb je daar samen die twee kinderen mee? Ja, ja, ja. Ja, we zien nu nog naast dat gezin. We zijn niet getrouwd. Ik kom op leeftijd dat het een beetje onaangenaam wordt om te zeggen, mijn vriendin. Ja, dat is, waarom? Dat wordt een beetje... Nou ja, het is alsof je, ja, hoe moet je zeggen, tegenwoordig als je de 50 bent gepasseerd zoals ik, dan moet je het wel je vrouw zeggen, toch? Weet ja, je wel? Vind je dat? Dus, waarom? Nou ja, nee, het klinkt een beetje raar. Het begint een beetje raar te klinken. Het klinkt een beetje alsof je op sokken loopt. Ja, precies. Ja. Je loopt op sokken. Ik loop op sokken, ja. Ik ja, was je opgevallen. Nee, dat had je al verteld, volgens mij van tevoren. Maar waarom loop je op sokken? Mag en gewoonte. Ik vind het gewoon prettig. Ik weet niet. Eigenlijk altijd wel als ik op, ja, zolang als ik op producties werk en dat is mijn hele werkzame leven. Ja, als ik aankom, schoenen uit en dan ja, voelt je makkelijker, prettiger. Ja. Ik weet niet. Het is gewoon meer thuis, zeg maar. Ja, ja, precies. Ja, precies. Hey, je hebt een vriendin en twee kinderen en een kat. En, Twee katten zelfs. Ja. En woon je hier in Amsterdam? Nee. Ik woon in Leiden. Nee. ik ben van oorsprong Rotterdammer. Dus ik kom echt uit, dat hoor je ook wel een beetje aan mijn spraak, denk ik. Ja. En ik ben, in mijn studietijd ben ik naar Leiden gemigreerd. En daar ben ik eigenlijk blijven plakken. Gewoon, weet je wel, mijn vriendin daar ontmoet en een huisje gekocht, kinderen gekregen. En dan ga je ook niet meer weg. Nee. Maar ik moet zeggen, ja, ik kom uit echt een oer Rotterdamse nest. En mijn vader, die zou zich omdraaien in zijn graf als hij wist dat ik in Amsterdam werkte. Zo was het. Ja? 0,20. Zo erg? Kom op, ja. Echt ja, erg. Ja, ja. Nee, maar wat voor type was je vader dan? Nou, mijn vader was geluidstechnicus en een hele, ja, een onwijs lieve man. Heel, heel gevoelig, maar ook heel strak in leer. Het was wel echt een Pim Fortuyn stemmer en echt, nou ja, weet je wel, zo, dat dus. Oké, maar dan strak in de leer, dan denk ik niet gelijk van, oh, dan weet ik alles wat je... Nee, maar wel heel erg gewend om de wereld in termen te zien van, je hebt Rotterdammers en je hebt Amsterdammers en je hebt hoogopgeleide mensen, je hebt laagopgeleide mensen en je hebt buitenlanders en je hebt Nederlanders en weet je wel, in dat hele, met scheidingen hoekjes, over. Ja, scheidingen en zo. Zoals heel veel Rotterdammers denken en ook heel begrijpelijk als je gewoon de wereld zo hebt zien veranderen als de generatie van mijn vader, hoor, laten we wel zijn. Hij is natuurlijk van de naoorlogse generatie, Rotterdam is gebombardeerd, hij heeft het bombardement nog meegemaakt. En ja, daarna die hele toevoer van allemaal nieuwe mensen, grote veranderingen in de maatschappij. Ja, dat is natuurlijk, ik snap dat wel een beetje. En wat vond hij daarvan dan? Hij vond dat, zoals veel Rotterdammers, iemand die dan een beetje zijn kont tegen de krip gooide. En die rot buitenlanders dit en weet je wel, dat had hij wel heel erg. Dus dat is, en wat vond jij daarvan dan? Ik ben al vrij jong dat ik een beetje zoiets had van, ik ben me daartegen gaan afzetten. Ik had sowieso heel veel vrienden uit alle lagen van de bevolking. En ik ben sowieso ook wel, hoe zeg je het? Ik had zoiets van, dat de hokjes denken, dat hoeft voor mij niet zo. Ik was wat meer van, ik ben wat meer dat ik, ja, open-minded, dat is zo raar om van jezelf te zeggen, maar ik had wel zoiets, ik ben altijd makkelijker mee. Ik ben niet zoals, ik vond het wel ouderwets, zoals mijn vader daartegen aan. Hij deed heel erg hokjes denken en jij dacht van, dat lijkt me niet helemaal de juiste manier, nee, zeg maar. Nee, precies. Maar, en het gekke is ook, mijn moeder die kwam uit Indonesië, is in Indonesië geboren, heeft in een jappenkamp gezeten, is toen naar Nederland gekomen. En dat geef je ook weer mee van, oké, weet je, zij bracht heel erg de ervaring mee van hoe het is om uit een ander land te komen als vluchteling. En dan, weet je wel, met je nek te worden aangekeken. Want in Nederland was de aankomst voor mensen uit Nederlands-Indië, was natuurlijk de ontvangst heel erg van, ja, maar ja, wij hadden de hongerwinter en jullie hadden lekker mooi weer. Dus, terwijl zij net uit de concentratiekamp kwam. Want hoe dus kwam dat ook weer? Wil je dat even uitleggen? Want hoe kwam jouw moeder in de jappenkamp dan? Zij was de dochter van een plaatselijke ambtenaar, zeg maar. Een Nederlands koloniale ambtenaar. Ja. En toen de oorlog brak uit. En toen zijn eigenlijk alle Nederlanders die zijn opgepakt en in kampen gezet. Want Japan kwam, zeg maar, de Indonesiërs bevrijden van de koloniale overheersing. Mm. En mijn moeder is dus met haar broers als klein meisje zij in het jappenkamp gezet. Hoe oud was ze toen? Dan vraag je wel veel, zeg. Jaar of 5, echt als kleuter. Echt heel klein, maar dan kan je wel heel veel zien en weten en voelen en merken. Ja, en ze alles heeft daar ook een behoorlijke tik van meegehad. En dat heeft die generatie, de kampkinderen, die hebben dat heel erg. Ja, wat heeft zij daarvan meegekregen? Nou ja, zij is ook erkend als oorlogsslachtoffer. En op een gegeven moment, het was ergens in de jaren 80 of zo, toen was er een film van Steven Spielberg, Empire of the Sun. Een hele mooie film, grote film over de Tweede Wereldoorlog van de kant van Japan, zeg maar, ja, in het koloniale Azië.
En mijn moeder zat daar naar te kijken en die hoorde dat Japanse geschreeuw en ineens kwam het allemaal weer terug. En ja. Toen is ze echt in een soort, nou ja, overspannen geraakt, helemaal in een... Trans of zo? Of een soort shock? Nee, dat niet, maar ze was wel heel erg, ze was heel erg kapot van, zeg maar. Woonde je toen nog bij haar? Oorlogstrauma's, herinneringen kwamen weer terug en ja? Nou ja, dat was toen, ja. Ik woonde toen nog thuis, ja. Toen woonde je nog thuis, ja. Want, en het is niet zo dat ze, je moet je ook niet voorstellen, ik heb dat bijna van gemerkt als kind, weet je wel, speelde gewoon met mijn Lego. Ja. Maar dat was wel een moment dat zij echt besefte van... wacht eventjes, die oorlog heeft veel meer met me gedaan dan ik ooit heb beseft. Ja. En dat het was ook een beetje die tijd dat de erkenning kwam. Hè? Van, er bestaat zoiets als oorlogstrauma's. En er bestaat zoiets als je als klein kind vreselijke dingen hebt gezien en meegemaakt... dan kan dat later in je leven terugkomen. Maar daar heb jij niks van gemerkt, je hele leven. Zeg maar, je spelende Lego-leven. Dan, nou ja, niks van gemerkt. Ja, wat merk je daarvan? Nou, ik weet niet. Wat heb je ervan gemerkt? Niks? Of wel een beetje? Of was ze, weet ik veel, bang dat je niet alleen de straat op mocht of zo, ik zeg maar wat? Of, Nee, ik was zelf wel een bangig jongetje. Mijn moeder was wel echt een heel erg een pas op, kijk uit moeder. Ja? Heel erg van ja, en dat is ook, nou, heb ik later ook wel laten vertellen, dat ook wel te maken heeft met die kampervaringen. Ja, dat kan me voorstellen. Ze zijn wel heel erg van... Ja, als je niet goed voor jezelf zorgt, de buitenwereld is gevaarlijk, hè? Ja, precies. Je kan, elk moment kan je doodgemaakt worden. Ja. En dat is, als je niet genoeg eet, dan kan je doodgaan. Als je niet genoeg drinkt, dan kan je doodgaan. Ja. En als je ziek wordt, dan moet je oppassen, want dat kan het begin zijn dat je doodgaat. Ja. En dat zat heel erg in haar systeem. Okay. Dat heb ik natuurlijk ook wel gemerkt als kleine jongen. Mm-hmm. Dus was best wel een beetje beschermend. Beschermend, ja. En daartegenover had je een vader. En waardoor ik een beetje een bangelijk, bangig jongetje was. Je was een beetje een bangig jongetje. En wat was dat bangige jongetje dan? Ik bedoel, ben je dan veel gepest op school of zo? Nee, helemaal niet. En getruid het en op de kop in de prullenbak? Of, nee, helemaal niet. Mijn geheim was altijd dat ik mijn mondje al klaar had. En ja? Ik was altijd wel ook... Huh? Ja, ik kon dat was ik ook, dat was wel mijn wapen, zeg maar. Maar dat vind ik helemaal tegenstrijdig eigenlijk. Een beetje een bangig jongetje, maar toch wel een grote mond, zou ik maar zeggen. Ja, nou ja, maar grote mond is anders dan dat je... goed je woordje kan doen, bedoel jij. Ik kon altijd wel goed grapjes maken en weet je wel, gewoon, ik kon wel praten. Dus ja. Dat is... Dus dat redde je dat dan? Heb ik ook van mijn moeder wel heel erg meegekregen. Mijn moeder is lerares Nederlands. Dus zij was altijd, toen ik klein was, altijd met me aan het rijmen, aan het dichten, boeken aan het lezen. Ik ben heel erg, in die hoek ben ik ook opgevoed. Mm-hmm. Dus zij heeft eigenlijk geleerd hoe je dan je mannetje kan staan in woorden, zeg maar, of zo. Ja, maar kan je nog... Ja, kijk, het klinkt allemaal... Laat voorop stellen, ik heb gewoon een best wel gewoon een hele normale jeugd gehad, hoor. Ja, ja, ja. En dat mag ook je ook een heel, heel... ik bedoel, het is, in dit soort interviews krijg je natuurlijk blij van... Oh, jeetje, dit meegemaakt, dat... Maar het was gewoon een vrij... Het was leuke, gewoon een hele het was een normale, leuke jeugd. Leuke maar wel jeugd. Met dat soort krasjes. Ja, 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 precies. Maar juist die krasjes, hè, die zijn dan soms belangrijk voor latere periodes, toch? Maar, dus je moeder was een beetje... lichtelijk beschermend, laten we het zo zeggen. Mag ik het zo samenvatten? En zij heeft natuurlijk heel wat meegemaakt, maar dat liet ze niet echt merken, begrijp ik dan een beetje uit jou. Nee, precies. Tot de jaren 80. Ja, dat ze dacht van, hel, dat was wel heel erg heftig. En je vader was een beetje van, dit en dat en zus en zo. Ja. Maar die komt dus uit Rotterdam en bombardementen heeft hij meegemaakt. Ja. Hoe oud was hij toen dan? Kleuter. Even kijken, hij was van 37, dus wat was hij? 3. Ja. Dus hij heeft dat nog heel vaag. Ja. Heeft hij dat, in het begin was het Hij was een beetje zijn eerste herinneringen dat hij nog vaag herinnerde dat hij moest vluchten naar het Kralingse Bos en zo, waar mensen toen heen vluchten toen het bombardement was. Oké, dat weet ik niet zo. En zijn huis is toen ook gebombardeerd. Dus, echt heel... Dat is een gekke ervaring. Dat vind ik nou zo raar, Dilis, dat je gewoon die generatie voor ons, dat die gewoon dat soort dingen heeft meegemaakt, vind je? Ja. Wij zijn zo lullig beschermd opgevoed eigenlijk. Ja, wat dan ook. En dan maak je zo die afgelopen 3 jaar mee. Dat vind ik dan een soort shocking periode daartegen. Ja, ja. Maar inderdaad, zijn we heel veilig opgevoed, ja. Maar dat, nee, zeker. Want vluchten naar het Kralingse Bos in de Jappenkamp zitten en zo, dat lijkt me precies. Niet... Ik heb het ook wel eens gewoon geroepen tegen wappies, tegen de coronademonstranten. Van ja, weet je, natuurlijk is het met die vrijheid en ik snap de klacht heel goed, maar... Ga nou niet de oorlog er steeds bij halen. Ik heb dat wel eens ook op Twitter tegen mensen gezegd. Van, vertel mij nou even niks over de oorlog. Want ik heb gewoon mijn moeder in een jappenkamp en mijn vader met zijn huis gebombardeerd. Dat is ook een andere ervaring. Ja, zeker. En haal niet alsmaar die oorlog erbij. Dan haal je het monster uit de grond. Ja, zeker. Maar dat was ook een monster natuurlijk. Ja. Hè? Maar jij bedoelt misschien dat mensen het vergeleken met dat je op een gegeven moment als...
mensen die niet gevaccineerd waren, die mochten toen op een gegeven moment niet naar binnen. Ja, en dan vergeleken. Ja. Hè, en dat, en dat wordt dan vergeleken met de Jodenvervolging en zo. En ik denk van, Jezus, kom op, echt, dat kun je niet maken. Dat... Wat maakte jou daar zo boven? Precies dat. Ik vind dat gewoon niet oké, ten opzichte van mijn ouders. Maar vooral ook gewoon mensen die echt de oorlog hebben meegemaakt. En mensen die nu ook oorlogen meemaken. Oorlog is onbeschrijfelijk erg. Dat heb ik wel gewoon meegekregen vanuit mijn achtergrond. En ik ben altijd heel blij dat wij gewoon in vrede leven. Mm. En ook als je nu ziet wat er in Oekraïne gebeurt, ja, ik volg het best wel intensief. Ja, dat is onvoorstelbaar. Dat gewoon, weet je wel, mensen van de leeftijd van... Heb jij kinderen, Dilis? Mijn kinderen zijn nu... mijn zoon is nu 22. Jongens van die leeftijd, die zitten nu gewoon in een loopgraaf op elkaar te schieten, weet je wel. Ja. Dat vind ik onbeschrijfelijk. Ja, en het lullig van oorlog is dat aan allebei de kanten heel vreselijke dingen gebeuren. Ja, ja, precies. En dat je... ik zou willen dat er gewoon overal vrede is. Ja, jij ook waarschijnlijk. Ja, ja, ja. Ja, maar die vergelijking, hè, met, jij hebt dus echt zoiets van, kom op zeggen, er zijn mensen die gewoon echte oorlog hebben meegemaakt en jullie zeg maar vergelijken dan zelfs met de Joden misschien en de Jodenvervolging en dat soort dingen allemaal. Dat raakt jou dus omdat je denkt van ja, maar je hebt dat niet eens het recht zeg maar om daarmee te vergelijken. Nou, kijk, natuurlijk, iedereen heeft het recht om alles te zeggen, laat ik dat voorop stellen. Maar ik vind wel van, ik probeer mensen, als mensen mij in die termen aanspreken, dan zeg ik dat vaak wel terug. Van ja, hallo, weet je waar je het over hebt? Hallo, laat die oorlog nou even buiten. Ik ben jouw nazi-kambult niet, weet je wel. Nee. Ik word als soort nazi gezien. Ik denk van, kom op, hou op. En waarom dan? Waarom zeggen mensen dat tegen jou? Nou ja, omdat mensen hoog in hun emotie zitten en denken dat ik als boodschapper de kwade genius ben. Alsof ik de maatregelen heb bedacht, alsof ik de samenleving heb gesloten, alsof ik voor vaccinaties ben, alsof ik voor de avondklok was. Was dat allemaal niet zo? Nee, natuurlijk niet. Oké. Okay. Nee? Waar stond je zelf voor dan, zeg maar? Sta je zelf anders voor de dingen dan waar je over schrijft? Ja, ik sta nergens voor. Ik ben gewoon journalist. Ik ben wel heel erg conscientieus als ik schrijf over dingen, dat ik afstand houd tot het onderwerp. En dat ik probeer gewoon alle kanten van de zaak te laten zien. Mm-hmm. En wat ik bijvoorbeeld altijd heb gedaan, is altijd gewoon ook iemand van, weet je, als je het RIVM-standpunt hebt of het OMT-standpunt, altijd ook even iemand van de universiteit die er ook verstand van heeft. Hoe kijken die ernaar? En dat zijn dan mensen van het red team, weet je wel, die strengere maatregelen wilden. En mensen van de economen die minder strenge maatregelen wilden. En wat ik ook bijvoorbeeld altijd deed was gewoon, ja, weet je, kijken van klopt het wat zo'n OMT zegt. Dus ja, avondklok is een heel mooi voorbeeld. Ik kwam op een gegeven moment, ja, avondklok moeten we doen, dat helpt heel erg. En dan ga je gewoon eens in de literatuur kijken van ja, klopt dat nou? En nou ja, goed, er waren wel voorzichtige aanwijzingen dat het wel iets zou kunnen uitmaken. Want als je s'avonds niet op straat bent, kan je elkaar niet besmetten, weet je wel. Nou ja, oké. Maar... toen al snel kreeg ik contact met een onderzoeker hier in Amsterdam die met straatcamera's had gekeken. En die had ontdekt eigenlijk van ja, wacht eventjes, het maakt helemaal geen fluit verschil. Want het is winter, na 9 uur 's avonds, wie gaat er in godsnaam in de winter in het donker na 9 uur 's avonds nog op straat? Dus die avondklok is echt een beetje onzin. Ja. Dat soort dingen heb ik dan ook opgeschreven, weet je wel. Dus dat is... natuurlijk probeer ik... Ja, weet je... Het is mijn werk om gewoon te kijken hoe zitten dingen in elkaar. Hoe werken dingen. En dat van alle kanten te belichten. Ja. Ja, ja, en ik zeg ja. ook wel eens tegen, weet je wel, mensen die... tegen mensen die heel erg coronacritisch zijn en zo. Zeg ik altijd wel... Ja, denk je nou echt dat ik het niet in de krant zou schrijven als het nou zou blijken dat die vaccins totaal niet hebben geholpen? Of dat lockdowns nergens op sloegen? Of lockdowns veel meer kwaad hebben gedaan dan goed? Natuurlijk zou ik dat in de krant schrijven. Dat is, dat is mijn werk. Natuurlijk. Dat zou je, natuurlijk, ja, precies. Voorpagina nieuws. Maar als want dat is nu nog een onderwerp wat nog een beetje... Ik werd van de week van LinkedIn afgegooid, omdat ik een filmpje van Pau net heb gedeeld, waarin zij Ab Osterhaus, maar ook Wiebel van Haga en Fleur Agema zou vroegen over de oversterfte. Ja, veel heb ik gezien, ja. En dat lieten ze een beetje van alle kanten zien. En ik heb daar dingen uit geciteerd. En toen zei LinkedIn tegen mij, nou, dit is je derde keer dat je de grens over bent gegaan. Dus je bent eraf. Hè? En dan moet ik mijn paspoort uploaden. En dan mag ik bij gratie van zeggen van dat ik me aan de community-richtlijn hou. Schandalig. En dan mag ik er... Ja, maar dat is toch apart, toch? Ik vind dat schandalig. Ik vind het heel zorgwekkend dat dit zijn gewoon bedrijven, hè? Dit zijn geen gekozen volksvertegenwoordigers of zo. Dit zijn bedrijven die ergens ook nog uit het buitenland komen, die in Silicon Valley zitten en zo. Mm-hmm. En die gaan dan zich bemoeien met hoe wij hier ons openbare debat voeren. En dat vind ik, ik heb daar geen woorden voor. Dat is iets waar ik me wel zorgen over maak.
We hebben nu ook gezien dat Leon de Winter, die is nu van Twitter afgehaald. Ja, ik heb meteen ook van zoiets van, ja, maar kom op. Ik bedoel, ik ben het nooit met die man eens. Nee. En toch wil ik hem wel op Twitter hebben. Want ik wil hem bij zijn revers kunnen grijpen en met hem in discussie kunnen gaan. Ja. En dat onthouden de Twitters en de LinkedIn's ons. Nou, dat je gewoon, je bouwt geen geschiedenis op, je bouwt niet. Ik moet kunnen zeggen als wetenschapsjournalist van, kijk eens, die Dillis, die heeft een maf filmpje gepost. Dillis heeft een maf filmpje gepost. En daar moet ik wat van kunnen vinden en dan moet ik met jou daarover in discussie kunnen gaan. Ja. En dat die mogelijkheid wordt ons afgesneden doordat die bedrijven zo ingrijpen. Ja, ik vind dat ook... Een wanprestatie van die bedrijven vind ik dat. Precies, en het is ook echt alsof je dus... Want je hebt in Nederland vrijheid van meningsuiting, toch? Ja. En natuurlijk ben ik het ermee eens dat je niet echt belachelijke doodsbedreigingen zo de hele tijd constant aan iemand moet doen, maar gewoon in discussie gaan met iemand. Of zeggen dat je vindt dat er een onderzoek moet komen naar de... Of er mogelijk, hè, een oorzaak is tussen... Of een correlatie heet geloof ik, hè, tussen Pax en oversterfte bijvoorbeeld of zo. Dat vind ik dat je dat gewoon moet zeggen. Ik heb trouwens op LinkedIn ook een arts die mij volgt. En ik had het idee van, ja, het zou best wel eens kunnen, want je kunt ook melden, hè, van elkaar. Van ja, ik vind dit geen... Dus ik had maar even gevraagd, ben jij dan degene die gemeld heeft? Hè? Want het voelt een beetje... Ook nog, hè, een soort verraad. Verraad, ja, iemand zeg maar. Klikt. Of je kunt elkaar verraden en verklikken en dan wordt iemand misschien wel verwijderd. Ja. En hij zei, oh, ben je verwijderd dan? En ik dacht van, nou, ik weet niet. Ja, maar goed. Nee, dat vind ik niet oké. Dat is Nee, bijzonder toch? Dus, maar ik vond het wel leuk, want ik dacht van, hé, maar als... ik had jou gevraagd. En ik vraag me nu even af, wat is de reden geweest dat jij denkt van, nou, ik ga dat maar eens doen? Bij Dillis Derksen, die helemaal niet bekend is in heel Nederland. Dat was helemaal niet de reden. Ik zei mij eerst altijd van, ik heb er niet zo zin in. Nee, dat klopt. Maar waarom heb je het uiteindelijk gedacht? Omdat je aandrong. En ik heb zoiets van, ik heb altijd wel echt sympathie met laagdrempelige... ik ben heel erg van, ik kom zelf een beetje uit de do-it-zelf wereld. Mm-hmm. En ik ben heel erg voor laagdrempelige zelf... met burgerjournalistiek. Mm-hmm. Dus dat is eigenlijk vooral gewoon sympathie voor het kanaal en sympathie voor het medium. En ik vind het heel goed dat dit soort kanalen bestaan. En natuurlijk, dan maak ik maar zin, toch? Ja, oké, leuk. En ik vond het moeilijke wel van ik vind het ongemakkelijker, vind ik een beetje van, weet je, we zitten, ons medialandschap is heel erg gericht op persoonsverheerlijking. Mm-hmm. En ik heb zoiets van, ja, jongens, ik ben niet zo interessant. En het gaat niet om de persoon Maarten Keulemans. Wat maakt het nou uit, weet je wel? Ja, reken maar gewoon af wat ik doe en... Daar zit een beetje mijn ongemak. Ik heb ook al die jaren gewoon nee gezegd tegen optredens op tv bij de talkshows en zo. Mm-hmm. Dat ik zoiets heb van, ja, ik ben gewoon journalist. Ik ben gewoon de man met het aantekeningenboekje die opschrijft wat er gebeurt in de wereld. En niet iemand die jou gaat uitleggen met opgeheven vinger van zus en zo moet er gebeuren. Of zo zit het of zo. Ja, weet je, zo ja precies. Want jij ziet het dus echt als, ik ga allerlei dingen bekijken van allerlei kanten. En dat weeg ik af in mijn stuk. En dat moeten jullie zelf maar uitmaken wat eigenlijk je opinie is. Nee, ik vind het wel belangrijk. Want dat is één kant van de zaak. Maar ik vind ook, journalistiek gaat ook over waarheidsvinding. Dat is een heel bekend gezegd in de journalistiek. Van als één iemand zegt dat het regent en de ander zegt dat het niet zo regent. Dan is het niet jouw taak als journalist om die allebei te citeren. Mm-hmm. Nee, dan is het jouw taak om naar buiten te kijken en te bepalen wie er gelijk heeft. Ja. En dat is ook heel belangrijk. Mensen lezen ook kranten en volgen media om te weten hoe dingen zitten. Ja. En op een transparante, doorzichtige manier dat je het zelf kan controleren. En dat is een beetje mijn... Zo probeer ik het een beetje te zien. Maar weet je, we zijn ook de tijd voorbij dat je als journalist... kranten zijn niet meer de meneer die bij jou op de mat valt... en die zegt hoe de wereld in elkaar zit. Maar ik zie het veel meer zo van... Weet je hebt Dillis aan de ene kant, je hebt Maarten Keulemans aan de andere kant. Wij proberen allebei te begrijpen wat er gebeurt in de wereld met zo'n coronavirus. Mm-hmm. Jij doet het op jouw manier, ik doe het op mijn manier. En ik heb wel het voordeel dat ik dan de 06-nummers heb van al die virologen... en dat ik al 20 jaar in de wetenschapsjournalistiek zit... en het verschil tussen het spike-eiwit en het envelope-eiwit weet. Mm-hmm. En zo probeer ik dat gewoon te doen. Dus gewoon als een soort coach... Dan ga je mij coachen, zeg maar, als ik dat stuk lees en dan denk ik van, oh ja, nou Maarten kon wel eens gelijk hebben. Of de Volkskrant, hè, want ik kijk nooit naar wie het stuk heeft geschreven. Nee, ik vind dat je vooral niet moet denken dat ik gelijk heb. Ik vind dat je gewoon zelf voor jezelf moet denken en zelf moet afwegen. Maar ik hoop wel dat je gewoon het serieus neemt als ik gewoon, weet je wel, de virologen citeer, de bewijsstukken op tafel leg, mm-hmm. de tabellen, de cijfers doen en zo. Dat is meer mijn intentie.
Twee dingen. De waarheidsvinding, hè, zei jij eigenlijk. Je zoekt eigenlijk naar de waarheid. Hè. Je kijkt naar buiten of het regent als twee mensen dat iets daarover zeggen. Maar daar heb ik me de laatste tijd... Want ik schreef ook aan jou. Ik ben opgegroeid met de VPRO. Dus leuk dat je daar ook gewerkt hebt. Noorderlicht. Bij Noorderlicht heb je gewerkt. Oké. Okay. Maar ik keek dan op zondagochtend. VPRO zondagochtend, weet je wel. En wij hadden altijd de Volkskrant. Mijn ouders stemden PvdA. Ja. En ik heb dat ook gedaan toen ik 18 was, weet je wel. Ja. En zo'n gezin, uit zo'n gezin kom ik een beetje. Ja. En dan ligt het... En de zaterdagbijlage van de Volkskrant of Volkskrant Magazine vond ik echt geweldig. Ja, vond ik heel leuk om te lezen. Ja. En ik las die krant ook heel erg graag. Maar het lastige is dat natuurlijk 2 jaar geleden met die coronavirus en zo... ik dacht bijvoorbeeld gelijk van, ja, nee, ik weet niet hoor, maar een heel land op slot zetten voor een virus met een IFR was het toen van infection fatality rate van 3,4 geloof ik in het begin, toch? Toen dacht ik, nou, ik weet niet zoveel verstand van, maar volgens mij valt het wel mee. Maar ja, als 3,4% van de mensen dood, het was niet 3,4, het was 1,8, maar als 1,8% van de hele Nederlandse bevolking doodgaat, dat zijn er veel hoor. Ja, dood. Ja, maar ik dacht van ja, veel, dat leek me zo veel joh. En nou ja, goed, en snel werd mij al duidelijk dat via verschillende kanalen, zeg maar, dat ik dacht van nou, valt het mee. Maar toen dacht ik van, wat bijzonder dat dat hele land op slot gaat, ja, zeg maar. Ja, dat is natuurlijk ongekend. Ongekend, toch? Ja. En toen dacht ik wel van, toen kreeg ik opeens een soort wiebelervaring van, ja, maar de waarheid, hè, zeg maar, om daar even op terug te komen, was altijd heel erg duidelijk. En het was altijd de Volkskrant die ik las of mijn ouders die wat vertelden of zo. En opeens waren mijn ouders, of tenminste mijn vader waar ik dan nog contact mee heb, die zei van, ja, maar het zit zo met het virus en ik ga onderduiken, ik ga mijn handschoentje aan en mijn masker op, weet je wel. Ja. En ik zei, nou, ik ga dat niet doen, want wat een onzin, ik ga mijn verjaardag gewoon vieren en alles met veel mensen bij elkaar, zo, weet je wel. Dus het, Waarom eigenlijk? Wat? Waarom ging je dat doen? Omdat ik dacht, nou, volgens mij, daar klopt gewoon niks van. Waarom dacht je dat? Nou, omdat ik dus... Want dat wou ik dus net aan jou vragen ook. Van, jij hebt allerlei telefoonnummers in je telefoon van virologen en zo. Maar ik had contact met professor Dr. Theo Schetters. En ik had Jan Bont, weet je wel, waar jij dan regelmatig met... op Twitter dus mee in een soort, vete ligt volgens mij. En al die mensen... Die had ik al heel snel, weliswaar van afstand dan hè, eerst, maar wat om me heen. En toen dacht ik, nou, maar waarom zeggen zij, zouden zij niet zeggen waar het op staat? En de andere kant, twee kanten waren er van het verhaal. Heel erg twee kanten. Ja. En toen dacht ik, nou, ik vertrouw er maar op dat deze kant de goede kant is, weet je wel. Maar waarom? Ik bedoel, waarom zou je Jan Bont, die een neuroloog is, die niet werkzaam is in de virologie, die geen verstand heeft van de epidemiologie, die echt iets anders doet, hè? Waarom zou je die dan serieuzer nemen dan, laten we zeggen, de Wereldgezondheidsorganisatie en het RIVM en de Erasmus MC en Utrecht Medisch Centrum en Radboud UMC? Gewoon, weet je wel, instellingen waar we altijd op vertrouwen. Mm-hmm. Ja, dat vond ik ook wel bijzonder, want ik dacht ook van, ja, hoe kan dat nou eigenlijk? Want dat kan ik je niet heel goed uitleggen. Want dat is misschien meer een gevoel, dat ik dacht van, ja, maar het klopt gewoon niet dat je een heel land op slot zet, terwijl, en toen zei Rutte, die zei in het begin al gelijk van, ja, maar dit is het nieuwe normaal zo. En toen dacht ik, nieuw normaal? Waarom nieuw normaal? En wat gaat er dan veranderen? Ja. En toen kwam al heel gauw die coronatoegangsbewijs, weet je wel, toch wel snel. Nou, dat was pas in 2021, hè? Jij weet het beter dan ik. Het was in 2021. Ja. Maar voor mijn gevoel al snel. En dan met die avondklok. En dat er bijvoorbeeld geen alcohol gedronken mocht worden na 8 uur 's avonds of zo. Nou ja, onzin toch? Ja. En er waren nog meer dingen die onzin waren. En toen dacht ik, Maar ik wil toch even met je terug naar dat begin, Dilys. Het is 2020. Je hebt gezien Wuhan, dat het daar misging. Je hebt gezien Italië. Het virus grijpt om zich heen. Volle IC's. In de nacht reden daar lege trucks om de doden af te voeren, gestapelde lijkkisten. Je hebt gezien New York, waar het virus om zich heen greep. Daar zag je massagraven in New York. Hallo, waar hebben we het over? Dan komt het hier. Je ziet echt het aantal opnames keihard stijgen, echt als een raket omhoog in een paar weken tijd. En dan zeg jij van, ja, onzin om het land op slot te gooien. Wat had jij nou gedaan in zo'n situatie? Gewoon feesten, je verjaardag vieren? Ik heb niet trouwens al die beelden gezien die jij zegt.
Nou, die kan je zo opzoeken. Dat kan ja, maar dat had ik niet gezien. Dus dat, want nee. ik keek al... Wat je las de Volkskrant, zei je. Ja, dat klopt. Maar daar stond het in. Daar stond het wel in, ja. Maar op dat moment las ik dat toch eigenlijk al niet meer zo heel erg. Het was meer mijn vader die dat soort dingen zei. Ja. En hij zei van, oh, dat is echt heel erg. Maar ik dacht, nou, ik kan me niet voorstellen. Ja. En dat was gewoon meer een onderbuikgevoel. Dat ik dacht van, ja, dat klopt niet helemaal. Dan dat ik... want heb jij die massagraven ook letterlijk gezien of niet? Nou ja, ik heb natuurlijk alle foto's gezien. We hebben daar, onze verslaggevers liepen daar rond en zo. Dus dat is echt mensen gesproken die erbij waren. Die erbij, ja, zeker. Ja. Ja, ja. Ja, ja, nou ja, goed. Ik had daar gewoon geen goed gevoel bij. Dus, maar daar gaan we nu... Maar, nee, maar dat vind ik wel een belangrijke vraag. Want weet je, ik ben altijd heel benieuwd van hoe kan het nou dat we elkaar zo zijn kwijtgeraakt. Ja. En met name ook mensen uit jouw bubbel, zeg maar. Dat zijn natuurlijk, ja, je bent een Volkskrantlezer in hart en nieren. En dat ben je nu niet meer. Nee. Dus denk ik van wat is daar misgegaan? En ik denk dus van ja, weet je, ik snap dat ene punt snap ik gewoon niet goed. Hè? Mm-hmm. Er is een natuurramp, want zo'n virus is een natuurramp. Ja. En daar komen maatregelen tegen. En dan zeg jij van doodleuk van, nou ja, er is geen natuurramp. Dat snap ik gewoon niet. Hoe kan dat? Ik zag wel dat die mensen ziek werden. En er waren ook mensen, nou niet heel veel in mijn omgeving. Ik geloof één man van de garage of zo in Kampen. Ja. En die was zo ziek geworden dat hij echt opgenomen en met benauwdheidsklachten en zelfs in de coma is gebracht en zo. Maar, oh ja, want dat vond ik, ik weet alweer, ik moet er altijd even over nadenken. Ja. Dus ondertussen komt mijn antwoord. En het is wel grappig, want iedereen denkt nu natuurlijk, ah, die Maarten, die heeft mooi het interview omgedraaid. Hè? Juist het Maarten interview. Ik ben altijd beter die vragen stellen dan antwoorden geven. Ja, maar ja. Nee, maar dat is wel leuk. Maar wat ik ook heel... Maar de vraag is serieus. Ik ben echt benieuwd van wat daar, waar die switch is gekomen. Het was gewoon gek. Gewoon, aan de ene kant dacht ik van... wat ik wil zeggen is dat... maar goed, ik kan dit dus nooit zo goed verwoorden. Dus daarom dan ben ik een betere vraag stellen dan antwoord. Maar... wat ik ook gek vond, gelijk in het begin, was dat er alleen maar virologen waren en zo. Die zeiden, oh, het is heel erg en we moeten heel veel maatregelen. En de maatregelen werden opgeschaald en zo. Terwijl er niet de andere kant van het verhaal leek te worden getoond. En bijvoorbeeld, ik noem even een paar artsen die ik dan gesproken heb. Maar bijvoorbeeld Els van Veen, dat is een huisarts. Ze is homeopathische arts. Hè? Ze zit in een natuurhoek, dacht ik. Nee, zij is huisarts. Okay. Zij is huisarts en is gewoon... gewoon een normale huisarts. Die heb ik geïnterviewd ook voor mooie mensen. Ja. Jan Bonte, die is dan weliswaar een neuroloog. Maar die Theo Schettes, die is natuurlijk viroloog. Maar dan volgens mij... hij is immunoloog en hij is gespecialiseerd in een ander soort vaccins dan mRNA-vaccins. Ja, hoe heet dat? Ja. Ik ken hem ook, malaria. Dat is een aardige vent. Ja, ja, hele aardige vent. Ja, allemaal dat soort mensen. En die gingen daar wat van zeggen. Ja. En die werden dan helemaal verguisd. En dat vond ik, want bijvoorbeeld Theo Schetters, die had ook een interview gekregen ergens, weet ik veel. Ja, bij Blackbox zat hij in het begin. Ja. Nee, maar nog gewoon in normale media, zou ik maar zeggen, zat hij ook eerst. En toen is er een heel land over hem heen gevallen, zeg maar, dat hij dat allemaal niet had kunnen zeggen en zo, dat het echt... Nou, in het begin was het inderdaad zo, hij had een interview bij Blackbox TV. Mm-hmm. En dat interview, dat trok 1 miljoen kijkers. En dat was helemaal, en daarin zei hij eigenlijk, hij waarschuwde tegen vaccins. Het was eind 2020 toen de vaccins kwamen. Het was begin 2021. Zijn verhaal was van ja, die vaccins die gaan auto-immuunziektes opwekken. En hij kwam daarmee met het verhaal van ja, die vaccins die triggeren jouw immuunsysteem om je eigen cellen aan te vallen. Maar dat is gewoon een hele suffe misvatting, want virussen doen natuurlijk eigenlijk hetzelfde als een vaccin. En het lichaam kan heel goed onderscheid maken tussen wat vreemd is en wat van je lichaam zelf is. Dus je immuunsysteem gaat echt niet je eigen lichaam aanvallen. Dus ik heb daar toen in de krant heb ik daar een heel stuk over geschreven. Toen heb ik, maar dat is ook weer zo'n situatie. Kijk, Theo Schetters is prima man, maar het is gewoon iemand die bij een commercieel bedrijf werkt, een eenling, eigenlijk een eenpitter. Ik heb toen gebeld met experts van het college ter beoordeling van de geneesmiddelen. Ik heb gebeld met immunologen, met hoogleraren, met virologen. En die hebben mij allemaal gewoon heel rustig duidelijk uitgelegd van wat Theo Schetters fout doet in zijn redenering. En daar heb ik toen een heel stuk over geschreven. Dat was puur omdat die video zo viral ging. En wij kregen daar vragen over van onze lezers. Mm-hmm. Van wat gebeurt er in die video? En moeten wij ons zorgen maken? Gaan wij straks allemaal massaal dood? Nou, ja, het is dus gebleken dat inderdaad Theo Schetters gewoon volkomen ongelijk had.
En ja, dat is toch ook mijn taak als klant, denk ik, om dat op te schrijven. Ja, precies. Nou ja, ik ben het niet helemaal met je eens, want volgens mij heeft hij heel veel gelijk. Want, we zijn niet massaal dood gegaan. Er is geen massaal... Het is nu wel oversterfte, toch? Nou, die oversterfte, dat is... Dus momenteel is hij trouwens weg, hè? Die oversterfte, die... ja, dat is een heel verhaal. Hoe die oversterfte komt, dat is niet helemaal duidelijk. De belangrijkste reden voor die oversterfte is trouwens gewoon corona. Want je ziet gewoon dat het gewoon samenvalt met corona. En dat is gewoon de niet herkende corona bij oude mensen. Omdat het daar uit corona zich op een andere manier dan bij jonge mensen. Mm-hmm. Daarnaast zal je nog hebben een deel uitgestelde zorg. We hebben tijdens lockdown natuurlijk allemaal zorg hebben uitgesteld. En het gevolg is, ja, als je toen bijvoorbeeld niet naar de huisarts durfde met jouw buikpijn of zo. Dan ja, kan het best en dan wel blijkt kanker niet... te zijn en dat is dan misschien al ver gevorderd. Dat wordt dus nu allemaal onderzocht. Ja, maar het gekke is dat die vaccins, die hebben het nou, dat is nou de enige factor waarvan je eigenlijk vrij zeker weet dat het er niks mee te maken heeft. Omdat er gewoon ontzettend veel hele goede onderzoeken zijn uit allerlei landen waarin ze gewoon hebben gekeken van, ja, oké, je hebt een groep mensen die gevaccineerd zijn, een groep mensen die niet gevaccineerd zijn. Waar gaan nou meer mensen dood? En dan zie je gewoon, ook in Nederland, zie je gewoon dat in de gevaccineerde mensen, in de gevaccineerde groep, daar gaan niet meer mensen dood. Er is niet een of andere geheimzinnige ziekte waardoor gevaccineerden massaal doodgaan. Die is er gewoon niet. Hmm. Ik heb in mijn omgeving mensen die gevaccineerd zijn en die hebben een enorme kanker gekregen. Ja, de pest is, en dat is het hele ingewikkelde, want die mensen ken ik ook. De pest is, kijk, weet je, mensen kregen altijd kanker. Ja, en op het moment dat jij heel Nederland vaccineert, dan zijn er altijd mensen die net die prik hebben gehad en daarna kanker krijgen. Maar er zijn ook mensen toeval. Die dood zijn gegaan aan een hartstilstand. Kijk, en dat zijn natuurlijk ook normaal mensen. Dat is ook normaal. Ja. Maar ja, goed, ik heb contact gehad met een vrouw en die zei ook van ja die is wappie, zeg maar. Hè. Die is helemaal in de contamine. En die zei ook van ja, mijn man, die heeft een jonge vent, heeft prik gehaald en 2 weken later was hij ineens dood. Nou ja, ik heb tegen haar gezegd van ja ik kan me ik zou precies zo reageren. Ik zou ook denken van het ligt aan de vaccins. Tuurlijk, dat denk je dan op zo'n moment. Maar als je dan uitzoomt en je gaat gewoon met de blik van de wetenschap kijken. Je gaat echt eerlijk kijken van oké, ik ga de totale aantallen overzien. Wat is hier nou aan de hand? Dan zie je gewoon niet dat er iets aan de hand is. En dat is heel, heel moeilijk te begrijpen en heel moeilijk te verhapstukken. Omdat iedereen die ziek wordt, die wil een verklaring weten. Die ja, wil, waarom word ik ziek? Dat is ook logisch. En als iemand doodgaat, dan wil je ook weten waar het van komt. Maar ik heb ook gehoord dat Lara bijvoorbeeld niet alle dingen registreert. En dat als je doodgaat, dan zeggen ze ja, maar het is maar 2 weken later na de prik. En dat had dan in de eerste 2 dagen moeten zijn. Ik zeg maar wat. Ja, maar dat is ook logisch, omdat die prik... Dat duurt natuurlijk even een tijdje voordat die is ingewerkt. Dus dat is gewoon altijd. Maar die bijwerkingen worden heel goed bijgehouden. En het LAREP, ja, ze hebben iets van 3 tot 9 doden geregistreerd. Ik denk dat het meer zijn. Ik denk dat je in totaal, nou ja, wat zal het zijn? Ik denk dat in Nederland, als ik het moet gokken, een stuk of 10 mensen zijn overleden aan echt de gevolgen van het vaccineren. Nou ja, maar... En dat gebeurt, dat is verschrikkelijk als het gebeurt. Maar het gebeurt gewoon niet zo vaak. En dat gebeurt niet, zeker niet zo vaak dat je daar de oversterfte bij kan. Omdat daar 10.000 mensen aan zijn overleden. Echt niet. Nou ja, we zullen het zien. Want, dat is een heel belangrijk punt, want we hebben het al gezien. Je ziet in talloze onderzoeken die dit gewoon echt heel goed registreren, zie je gewoon niet dat er een geheimzinnige oversterfte is. Nou, onderzoek in de Lancet, wat ik vaak aanhaal, 300 miljoen mensen die geprikt zijn. Dan gaan ze kijken, 300 miljoen mensen, zit daar iets geks? Ja. En dan zie je inderdaad een paar gevallen van myocarditis, hè, die hartontsteking. Mm-hmm. Maar je ziet niet dat die mensen massaal meer doodgaan aan wat dan ook. Oké, nou, we gaan het hier niet meer over hebben, wat mij betreft, want ik ben hier niet zo goed in. Dus, hè, en, als, de ja, mensen... maar ik vind het ook een belangrijk punt, ook voor je kijkers, om dat ook eens onder de aandacht te brengen. Ja, dat is ook goed. Er is een soort disconnect tussen de wereld van de corona-tegenstanders. En dat is de wereld van de corona-tegenstanders. Daarin is het vaccin slecht. Lockdowns hebben niet geholpen. Vaccin werkt niet eens. De regering is een kwaadaardige boel. Wetenschappers zijn niet te vertrouwen. Media die werken samen met de wetenschappers. En de echte wereld, in de echte wereld werken vaccins wel degelijk behoorlijk tegen corona. Niet fantastisch en zeker niet tegen infectie, maar wel, ze helpen je wel uit het ziekenhuis te houden. Vaccins hebben bijwerkingen, zeker. Er gaan ook af en toe mensen aan dood, maar niet heel vaak. En dat is gewoon de werkelijkheid. Ja. En dat is heel ingewikkeld om die twee met elkaar te verzoenen. Dus ik blijf altijd maar dat laten zien. Van ja. Maar wat is jouw drive daarin? Nou, mijn driver is dat ik graag opkom voor de zwakkeren. En ik hou niet van mensen met een grote mond die de dienst uitmaken. Die binnenkomen en met een stoer verhaal gaan opscheppen van ik ben een dokter en ik heb ervoor doorgeleerd en ik ga jou vertellen, we gaan allemaal dood aan vaccins. Nee, zo werkt het niet. Ik vind dat je gewoon, ik probeer altijd op te komen voor de wetenschappers die ik spreek.
Dat zijn nerds. Dat zijn mensen die in een laboratorium... Maar zijn net de zwakkere. Zijn dat dan de Dat zijn de zwakkere, ja. Waarom dan? Omdat die het leidend voorwerp zijn in dit verhaal. Dit zijn mensen die gewoon, ja, weet je wel, de wetenschap in zijn gegaan omdat ze gewoon dingen willen ontdekken. Omdat ze gewoon, ja, dat ze daar die passie voor hebben. Willen weten hoe de wereld in elkaar zit. Ja. Geneesmiddelen willen maken, vaccins willen maken, dat soort dingen. Dat zijn mensen die zijn kwetsbaar, omdat ze gewoon, ja, die kunnen zich niet verweren. Hè? Die zitten daar op de achtergrond hun onderzoek te doen. Ja, dus jij wil graag eigenlijk die mensen voor die groep, zeg maar, een soort van pleidooi houden van, kijk, dit is wat jullie zeggen en doen. Ja. Weet je, Dilys, de wetenschap speelt zich niet af aan dit soort tafels. De wetenschap speelt zich niet af in YouTube-filmpjes. De wetenschap speelt zich niet af op blogs en zo. De wetenschap speelt zich op een hele saaie manier af in vakbladen. Hele saaie vakbladen. Op congressen waar wetenschappers met elkaar praten. Ja, dat is een beetje wat er zo Nee, maar je zegt, ik wil graag opkomen voor de zwakkeren, zeg je. Ik heb een heel ander beeld bij zwakkeren, want ik heb altijd gewerkt met mensen met een verstandelijke beperking. Dat vind ik dan een beetje... Ja, nou, dat is waar hoor. Daar wil ik voor opkomen. Dus ik dacht, van, ik moet even weten wat jij dan bedoelt. Ik ben met je eens. Laat ik dat corrigeren. Vooropgesteld, zwakkeren zijn natuurlijk gewoon ook kwetsbare mensen. En mensen die een stoornis hebben, die een ziekte hebben. Die zichzelf niet kunnen verwoorden. Precies, of, dat ben ik helemaal met je eens. En juist ook voor dat soort mensen vind ik het heel belangrijk dat die mensen niet om de tuin worden geleid. Daar kan ik me wel druk over maken. Ja, maar wat is jouw drive daarin? Want ik zal je voorbeeld geven. Ik ben net een fanatisme. Hè? En ik merk zelf ook dat ik denk van... shit, had ik nou maar... de dingen die jij zegt, dan denk ik van... Nou ja, de vaccins vind ik inderdaad... Dan vraag ik me af of die wel zo niet gevaarlijk zijn en zo. Weet je wel, maar laten we het daar maar niet meer over hebben. Ja. Maar meer over de... ik vind het leuk, zeg maar, want daarom heb ik jou ook uitgenodigd... voor mooie mensen, omdat ik wil weten wat voor een type jij bent en wat motiveert jou dus bijvoorbeeld om daar zo fanatiek voor te strijden. Ja, ik bedoel, ik kan het heel slecht hebben dat wat toch de waarheid bestaat natuurlijk niet, maar gewoon weet je wel wat wel een beetje de wetenschappelijke consensus is, opgebouwd door die mensen in die laboratoria die gewoon hard werken, integer zijn, hun best doen. Dat die werkelijkheid alsmaar wordt aangevallen van die deugd niet, die zijn van Pfizer, die zijn stout en die maken ons dood. Die proberen de wereld om te volken, weet ik wat allemaal voor bullshit wat wordt beweerd. Door mensen die volstrekt niet integer zijn. Want ja, weet je, dit zijn allemaal, met alle respect, de Jan Bontes en zo. Dat zijn wel allemaal mensen die boekjes schrijven en daarvan leven, doneerknoppen hebben. Die gewoon leven van Dilys, je ziet dit bij elke pandemie, zie je Dilys. Dat... Dilys. Het is Dilys, hè? Het is niet Dilys, sorry. Nee, Dilys. Dilys. Ja. Je ziet bij elke pandemie zie je gewoon datzelfde patroon. Je ziet altijd dat er mensen opkomen die daarvoor onbekend zijn. En die als een soort aasgieren van, kijk eens, ik ben belangrijk, ik ga beroemd worden. Wat vind jij daar erg aan? Nou, dat dit mensen zijn die heel veel ruimte opeisen in het publieke debat. En daarbij niet per se de waarheid vertellen. En een beetje, weet je wel, de rattenvanger van Hamelen effect. Ja, nou dat is wel leuk trouwens. Maar de waarheid... Willem Engel die sprak een keer, dat was echt leuk. Helemaal in het begin heb ik hem een keer geïnterviewd. En ja, ik denk dat als ik hem gewoon in het normale leven zou moeten, zou ik het prima met hem kunnen vinden, denk ik. Want het lijkt me helemaal geen onaangenaam type. Hij zei me toen iets heel erg kenmerkends. Hij zei van ja, wat mij met het dansen maar niet is gelukt, dat lukt me nu wel. Dat vond ik zo, de man zo tekenen. Ja, het gaat hem niet om het virus. Het gaat hem niet om de gezondheid. Het gaat hem gewoon om shinen. En daar heb ik moeite bij. Ja, oké. Okay. Zo. Dilys. Ja, Dilys, ja. Nee, ik zit erover na te denken. Mag ik toch iets zeggen? Maar waarom heb je moeite met mensen die shinen? Nou ja, omdat het wel over volksgezondheid gaat. Ik moet ook denken aan, ik heb via ken ik iemand die, man en vrouw, allebei in de ban van het tegengeluid. Ze gingen zich niet laten vaccineren, zwaar oud, in de 70. En allebei corona gekregen. Nou, het was zo, de vrouw die wou eigenlijk dat ze zich allebei niet, die man stond nog open voor. Ze allebei corona gekregen, de man die overlijdt. De vrouw krijgt het ook heel zwaar, ligt in het ziekenhuis, komt er wel weer uit hersteld. Nou, die kinderen natuurlijk helemaal des duivels van, ja, pap en man, wat hebben jullie in godsnaam gedaan? Ja, weet je, door het tegengeluid op verkeerde ideeën gebracht. Maar... En ik denk als die mensen, vaccineren is een vrije keus, maar tegelijkertijd, ja, als je dan beseft dat die man had zich wel willen laten vaccineren, heeft zich laten ompraten door zijn vrouw om niet te laten vaccineren, dat is ook geen keuzevrijheid. Nee, dat is waar. Maar dan, dat is ook zo lastig van relaties sowieso. Hè? Ik bedoel, menselijke relaties.
Dat je gewoon altijd natuurlijk beïnvloed wordt door de mensen die je om je heen hebt. Nou. Maar je hebt altijd de keuze om dat niet te laten doen. Nee, en dat als je denkt van, nou, ik wil me wel laten inenten, dan ga je wel laten inenten natuurlijk. Hè? Ja, maar de Jan Bontes van deze wereld, die verkleinen die keuzevrijheid. Die zitten te hameren en die zeggen van, het is heel gevaarlijk als jij je laat inenten. Maar toch ben ik benieuwd. Dat vind ik best wel schadelijk. Jij vindt het dus erg dat andere mensen, bij wijze van spreken, zeg je eigenlijk. Hè, want dat werd mij in het begin ook wel verweten. Maar mag ik het zo kort door de bocht zeggen dat jij zegt van, nou, eigenlijk komt het door Jan Bonte dat er ook mensen kiezen voor de verkeerde kant en dus misschien wel sterven door die keuze. Nou, je kunt dat nooit één op één zo aanwijzen. Het komt niet door Jan Bonte, maar het komt wel door het geheel van tegenstanders. En ja, ik maak me wel zorgen maar dan, om de, dat vind jij dus. De tsunami van desinformatie die gewoon rondgaat. Dat, ja. Daar maak ik mij wel zorgen over. Maar waarom is het desinformatie... Nee, even nadenken. Op een goed moment heeft de Volkskrant hoofdredacteur natuurlijk gezegd, we moeten met z'n allen samen optrekken, toch? In deze coronacrisis, nee. Was het niet? Nee. Hij zei we moeten samen dezelfde kant op staan. We moeten met z'n allen... Nee, dat zit anders. Dat is uit context geknipt, dat filmpje. Ja. Nou, ik zal het maar weer eens een keer vertellen. Ja? Wat er gebeurde was, het was helemaal in het begin van de lockdowns. Toen zei, we gingen in lockdown in Nederland. Heftig, verschrikkelijk. En onze hoofdredacteur Pieter Klok, die had zoiets van, nou ja, goed, die vond het ook maar moeilijk. Heftige maatregel in lockdown. En dus dat s'avonds bij opeens zat Ab Osthuizen zat bij aan de plaattafel. En Ab Osthuizen ging daar vertellen van, ja, hij vond het nog niet ver genoeg gaan. Moest nog veel meer in lockdown. We moesten eigenlijk het leger moest de straat op. We moesten mensen echt opsluiten in huis. En daarvan heeft Pieter Klok toen de dag daarna bij het radioprogramma Spraakmakers, wat is jouw mediamoment van de dag? Toen blikte hij daarop terug en hij zei van, ja, dat vind ik helemaal niet, dat vind ik belachelijk dat Ab Osthuizen dat soort dingen zegt. Want we moeten gewoon toch naar het RIVM luisteren en we moeten gewoon één lijn daarin trekken. Mm-hmm. Dat zei hij heel ongelukkig. En toen zei hij dat dus. Dat is uit verband geknipt. Ja. En dat is op internet gezet door notabene voorstanders van meer coronamaatregelen, van strengere coronamaatregelen. Okay, dus... En dat is dus helemaal rondgegaan. Ja. En ja, sindsdien heet het helemaal van, oh ja, de Volkskrant volgt de lijn van het RIVM. Ja, Pieter Klok schaamt zich kapot ervoor en hij heeft het ook later uitgelegd en hij heeft het ongelukkig gezegd. Maar het ging dus gewoon over iets anders. Over die, het gaat niet over de lijn van de Volkskrant of zo. Nee, nou gelukkig. Nee, maar dan is dat in ieder geval uit de weg geraakt. Nou goed, maar ik wil maar toch weet even je, naar dit jou. Is een belangrijk punt, Dillis, want dit soort dingen, de wereld van de tegenstanders van de andere krant en van de Blackbox TV zo, dat is gebouwd op dit soort bouwsteentjes die allemaal stuk voor stuk bullshit zijn. En dat is gewoon echt heel ingewikkeld om daar maar, ik word daar wel eens moedeloos van. Ja, precies, maar dat merk ik zo aan. Ja, je wordt er helemaal moedeloos van. Maar hoe zou dat nou komen? Want dat vraag ik me echt af. Hoe ben je geworden zoals je bent, zeg maar? Ik bedoel, hoe komt dat? Waar komt dat vandaan? Nee, waar komt dat vandaan? Ik ben veel benieuwd hoe jij bent geworden zoals jij bent. Jij was een Volkskrantlezer, je bent nu niet meer. Want ja, dat was mijn vraag. Ik ben jou aan het interviewen. Dus. Ja. Nee, maar ik bedoel, ik denk dan aan jou, aan je moeder, Jappekamp, je vader. Nee, je hoeft je vader niet te psychologiseren. Ik doe precies hetzelfde als wat ik altijd namelijk al doe. En dat is gewoon mensen bevragen, kijken wat er gebeurt in de wereld. Dat opschrijven in de krant en niemand vertrouwen op zijn woord, dingen uitzoeken. En daar kan het bij blijven. Maar je hebt een soort van drive dat je zegt van, ja, maar ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig waarom ik Volkskrantlezer afgehaakt ben en helemaal niet mee ben gegaan in die... Nou, omdat dus ik ook is dat in het begin, fanatisme, zeg maar? Omdat ik al vrij snel ook van gewoon lezers, abonnees die al heel lang abonnee zijn, die begonnen mij te mailen van ja, ik geloof Volkskrant helemaal niet meer. En allemaal onzin wat jullie schrijven. En nou ja, goed, dan ga je vragen, maar hoezo dan? Hoe kom je daar dan bij? En dan blijkt dus van eigenlijk dat die mensen gewoon, ja, weet je wel, hun ongenoegen over het coronabeleid projecteren op de krant, alsof wij het verzonnen hebben of zo. Hè? Mm-hmm. Dat is een beetje, ik dacht eerst, nou ja, dat is gewoon shoot the messenger, zoals het altijd heette. Wij schrijven nou eenmaal gewoon inderdaad netjes op van, goh, we gaan in lockdown zus en zo. Ja. En dus hebben wij het gedaan. Ja. dus dat was eigenlijk een beetje het begin. Maar dit zit dieper. Dit gaat veel meer over systeemkritiek. Mm-hmm. En ik denk dus heel erg dat er gewoon allerlei gevoelens en gedachtes achter zitten die gewoon volkomen terecht zijn ook wantrouwen tegenover het gemak waarmee we allemaal vaccins gaan uitrollen. Wantrouwen tegenover de media. Het is natuurlijk heel vreemd. Je zit hier in een enorm kantoorgebouw met niet alleen de Volkskrant, maar ook Trouw, het Parool, allemaal andere media. Het zit allemaal bij elkaar op één kluitje. Hoe kan je dat nou vertrouwen? Dat is één moloch. Maar ben je dit nu serieus of niet?
Ik bedoel, jij ik snap... serieus. Ik snap heel goed die gedachten. Oké, okay, waarom ik, dan? Ik weet natuurlijk als insider dat, je gewoon, dat wij gewoon wel degelijk gewoon redactioneel voorkomen onafhankelijk zijn. En dat hier geen mannen met oortjes in en zonnebrillen op over mijn schouders staan mee te kijken. Een stukje stik. Tuurlijk niet. Ja. Wij werken niet samen met de overheid. Maar ik kan me wel heel goed voorstellen dat dat beeld is ontstaan bij een hoop mensen. Waarom dan? Waarom is dat, denk je, ontstaan? Nou, omdat het begint met de toeslagenaffaire. En het heeft te maken met de persconferenties waar stomme vragen worden gesteld. Het heeft te maken met dat hele complex. En het heeft te maken met, het heeft te maken met Hugo de Jonge. Die op een gegeven moment heeft gezegd van vaccineren. Natuurlijk is dat een vrije keuze. Maar als je het niet doet... Dan ben je onverantwoord bezig. Ja. Dan zorg je ervoor dat de ziekenhuizen vol liggen. Wat zijn adviseurs natuurlijk hadden afgeraden. Nou ja, de Volkskrant kon je keurig lezen. Want ik heb meteen bellen met de hoogleraar gezondheidscommunicatie. Van, is dit handig om te zeggen? Nee, natuurlijk niet. Iedereen raadt dit af. Zo moet je dus niet doen. Mm-hmm. Als vaccinatie een vrije keuze is, dan moet je dus gewoon helemaal niet zeiken over vaccineren. En dan moet je dus helemaal niet gaan beginnen van... Je hebt je dan niet als overheid mee te bemoeien of mensen zich wel of niet vaccineren. Ja. Zo simpel is het. Dus, maar goed, door dat soort dingen allemaal is er een soort bij een deel van de bevolking is een beeld ontstaan van je hebt een complex van de overheid, de media, dat is daar een schakel in en dat is één groot geheel en die zijn tegen ons. Die werken samen om de nieuwsvergaring te doen, zeg maar, of nieuwsvoorziening bedoel ik, te doen en te laten zien van, nou, daar moeten jullie aan houden. En die gedachte snap ik. En WOP-document is ook zo'n mooi voorbeeld. Stond op een gegeven moment in van, de overheid duidde dan de media aan als de steunpilaren. Ja, we gaan de steunpilaren inschakelen om... Ja, zo praten overheden over onze journalisten. Ze gaan altijd een beetje doen alsof ze ons een beetje kunnen in de zak hebben, piepelen. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Maar jij merkt daar dus helemaal niks van. Jij merkt helemaal niks van. Jij kan altijd schrijven wat jij wil. Ik ben volkomen vrij om te schrijven wat ik wil. Ja. En ik vind zelfs ook een beetje, dat word ik ook wel eens neidig van. Hè? Van die mensen die dan zeggen, je wordt betaald door de industrie. En je wordt, kom op jongen, waarom ben ik dan journalist geworden? Omdat ik gewoon onafhankelijk wil zijn. Alsof ze op de PR gegaan, had ik meer verdiend hoor, kan ik je zeggen. Ja. Ik moet denken, nu ik jou ook zie, maar heb jij die heel toevallig die serie van de KRO-NCRV gezien over de Bijlmerramp of niet? Een gedramatiseerde serie, ja, heb ik gezien. Ja, en er was toch ook zo'n journalist en die beet zich er helemaal vast. Ja. En die zei van, ja, maar dit is helemaal niet goed, want... Die al, hoezo bloemen en parfum, hè, zo, dat is die pracht. Maar er is iets aan de hand, want al die mensen zijn helemaal ziek. En toen werd hij achterna gezeten door die Israëliërs waren dat, hè, denk ik, en zo. En dat is ons DNA. Dat is gewoon wat journalisten zijn. Wij zijn niet aardig en we zijn niet om aardig gevonden te worden, maar we zijn er wel om vragen te stellen. Mm-hmm. En ik heb Tim Hofman vorige week horen zeggen, weet je wel, van Boos. Ja, van vragen stellen is het radicaalste wat je kan doen. En dat vind ik een prachtig, dat is echt mijn motto kunnen zijn. Ja, oké. Okay. Vragen stellen, dat is gewoon wat wij doen. Ja, jouw motto. Maar bij dat vragen stellen hoort ook, natuurlijk hoort daarbij van Hugo de Jonge, waarom zit je nou vaccins te zeggen dat de keuzevrijheid is terwijl je iets anders beweert? Mm-hmm. En daar hoort ook bij van, waarom zit jij nou in godsnaam achter die lul van Jan Bonte aan te lopen? Waarom doe je dat? Ja, waarom zeg je lul? Nou ja, omdat het... weet je wat, dat viel me ook een paar keer op. Kijk, ik probeer altijd wat aardig te doen, maar er zijn natuurlijk ook heel veel mensen... Je doet niet heel erg aardig soms. Ik ben denk ik wel aardig in het algemeen. En ik heb weinig geduld met... Ik denk dat ik weinig geduld heb met mensen als zo'n Jan Bonte, die zo vervelend zijn, die zo treiten. Hij doet ook trouwens niet aardig. Hij is niet aardig, nee. Hij heeft een collega van mij... ik ga niet allemaal details op dissen en zo, maar daar maak ik me zorgen over. Ik probeer toch op te komen voor die onschuldige mensen, de zwakkeren, weet je wel. Ja, je bedoelt die wetenschappers. Ja, ik ken een wetenschapper, gewoon een laborant, die kwam gewoon van de werk en toen stond ze buiten opgewacht met camera's en heel intimiderend gefilmd, allemaal lullige vragen gesteld door de coronademonstranten. Ja, die zitten nu overspannen thuis. Dat is gewoon kut. Ja, dat doet wat met mensen. Ja, want, dat doet ook met mensen. Maar sowieso... Vanochtend heeft Jan Bonte gewoon op Twitter ook weer gewoon, met huisadres erbij, gewoon een van zijn critici gewoon helemaal ontmaskerd en gezegd wie het in echt is. En we weten waar je bent nu en zo. Weet je wel, dat is fout. Dat is gewoon fout. Daar moet je gewoon ook een streep trekken. En ik heb ook op Twitter gezegd van... alternatieve media, ga dat soort mensen nou niet een podium geven, ga ze niet ophemelen. Dit soort mensen zijn toxic, blijf er weg. Waar ligt jouw grens? Waar vind jij de grens? Waar ligt de grens? Ik denk dat de grens bij mij ligt bij mensen die willens en wetens
echt desinformatie verspreiden met het doel om volgelingen te krijgen, om mensen lekker aan zich te binden, lekker te stoken, lekker te hitsen. Maar dan ga jij ervan uit dat die mensen dus vinden dat ze desinformatie verspreiden. Nee, want dan weten ze dat. En dan niet altijd. Nee, want ik ben voor jou zou ik veel coulanter zijn, omdat ik denk van ja, weet je, met jou valt te praten en ik, ja god, natuurlijk, kijk wat jij doet, dat jij je niet laat vaccineren of zo, dat is jouw keus. En ik vind dat ook nog jij... niet gezegd trouwens. Nee, maar als dat zo zou zijn, is het zo. Ja, nee, ik heb het niet laten vallen. Nee, nou, dat is gewoon prima jouw keuze. En wat jij doet is gewoon een goede burger zijn. Jij doet nou precies wat wij van onze burgers verlangen. Namelijk gewoon zelf je informeren. Om je heen kijken, zoeken, nadenken. En daarop jouw keuzes baseren. Ik vind dat bedoel gewoon... je dat omdat ik nu met jou in gesprek ben? Nee, dat bedoel ik in het algemeen. Oké, okay, niet op mij, maar algemeen. Oké, okay, ja. En dat vind ik van dat is met vaccinatieweigering. Ik vind dat ook met avondklokken en met een hele hoop dingen vind ik dat van, ja, weet je, ik vind het vrij goed gaan met de wereld. In de zin dat mensen gewoon precies doen wat we van ze verlangen. Namelijk gewoon kijken naar wetenschap en kijken waar zit het bewijs en hoe zitten de dingen in elkaar. En in een hele verwarrende situatie zoals een coronapandemie, daar toch het beste van maken. Maar dan heb je weinig aan kwibussen die dan echt, ja, weet je wel, tegen beter weten in, om er zelf beter van te worden, de boel gaan lopen opstoken. Maar bij wijze van spreken, als jij een eliminatiemesje had, dan sneed je ze allemaal weg, of niet? Dat vind ik een veel te gewelddadige metafoor. Maar ik zou ze wel... Nee, maar goed, laten we iets anders zeggen dan. Je zou ze bij wijze van spreken uit willen gunnen, ja, of zo. Nou ja, ik... Nee, dat... Ja, dat want niet eens. Nee, want ik ben ook tegen cancelen, weet je wel. Maar ik vind wel ik vind het... Ja, hoe zeg je het? Ik vind het ongemakkelijk om die mensen alsmaar het podium te geven. Ik denk dat je dit soort mensen ook niet te serieus moet nemen. En dat vind ik wel ingewikkeld. Maar eigenlijk heb je ze... Want ik neem aan dat... ik ben gewoon zo benieuwd, zeg maar. Kan het zijn dat jij... Heb je wel serieus, bijvoorbeeld even over Jan Bont, hè? Dat is dan de grootste allergie misschien. Helemaal niet hoor, nee? ik ken de man helemaal niet. Oh, dus, oké, nee, maar ik vind hem heel erg, hij is echt super aardig in het echt. Hè? Want dat is dus het verschil, denk ik. Hij bespeelt jou. Oh, nee, echt niet. Nee, echt hij is, als iemand super aardig is, dan gaat hij niet zo tekeer tegen zijn tegenstanders zoals nee, hij. Nee, ik moet zeggen dat ik daar ook nog eens een keer aan hem wil vragen. Van hoe nee, dat heb ik al eens een keer gedaan. Ja. Heb je dat, zijn interview staat op mijn site. Nee, hij heeft wel eens verteld waarom. Want hij voelt zich gewoon zo... ja, ik kan het niet goed uitleggen. Hij kan het best zelf uitleggen. Maar ik heb het wel eens gevraagd. Maar heb jij wel eens serieus, even los van hem dus... gelezen wat hij schrijft dan bijvoorbeeld over die vaccins? Ja, ik heb het in het begin... Ik heb wel eens wat van hem gelezen. Maar ik zeg dat ik ook mee opgehouden ben. Ja, en waarom dan? Omdat je zo irriteerde aan de persoon? Gewoon, kijk wat hij deed. Helemaal in het begin ben ik op Twitter een paar keer... heb ik een discussie met hem gevoerd. Hij beweerde toen dingen die gewoon niet klopten. Niet in overeenstemming waren met de vakliteratuur. En wat er toen gebeurde was dat hij ineens helemaal losging. En ineens helemaal blogs lang over Maartkeun of wat. Weet je wel, echt ja, een keer. En toen heb ik, dan heb ik weinig geduld met die mensen. Ja, precies. Hij is niet, weet je, ik ben journalist. Ik heb meer dingen te doen. Hè. Ik heb heel veel mensen te spreken, heel veel literatuur te lezen. En dus ik heb hem toen gewoon geblokt op alle kanalen. En van nou, zoek het maar uit. Ja. Dus daar heb ik verder geen... Oké, maar dat is eigenlijk een beetje mijn vraag. Ik kan me voorstellen dat als iemand heel erg lelijk tegen gaat... en helemaal je over de kiel haalt en weet ik wat allemaal... Ja, dat je dan niet meer bereid bent om te kijken naar de inhoud, hè, wat iemand schrijft. Nou, hij was duidelijk niet bereid tot gesprek. En dat vind ik wel een belangrijke voorwaarde. Ja. En dat gaf hij aan dat hij wil graag met de opgeheven vingers waaien. Nou ja, goed, ga je gang, Jan. Doe je best. Nee, maar het leukste zou zijn eigenlijk... Nee, je daar niet mee. Eigenlijk lijkt me het leukste om een keer met jullie allebei een gesprek te doen. Ja, maar dat heb ik gewoon, daar heb ik ook geen zin in. Daar heb je zelfs niet geen zin in. Nee, waarom zou ik, joh? Omdat je gewoon denkt van, distanceer ik me zo van zo'n persoon, dat wil ik gewoon helemaal niet. Nou ja, ik bedoel, ik zou best wel een keertje met hem willen praten, maar dan in ieder geval zonder camera's. Ja, precies. Gewoon dat, ja, precies. Nou ja, kan het regelen. Want het is namelijk ook een beetje, kijk, weet je, ik word vaak gevraagd door blogs en zo, van als een soort... om een soort legitimiteit te geven aan allerlei dwarsdenkers. En ik heb zoiets van, dat is niet mijn rol. Ik vind dat sowieso een beetje een fout die alternatieve media maken. De Blackbox TV's, de Café Weltschmerz en zo. Jij ook een beetje hoor, sorry, met alle respect. Wat je doet is gelijkgestemde mensen opzoeken, de experts die het met je eens zijn. En die ga je dan vragen, ja, en wat is jouw verhaal? En dan merk je dat je het met elkaar eens bent. Journalistiek
is het interessanter om gewoon eens iemand... Vraag nou gewoon eens Marion Koopmans maar, of zo. Maar, Maarten. Kijk, het grappige is dat doordat jij het gesprek een beetje ging overnemen... hebben we het heel veel over corona gehad en zo. Ja. Maar mijn bedoeling was... om het over 9/11 te hebben. Nee, helemaal niet. Het gaat mij namelijk helemaal niet over al die onderwerpen. Want wat ik al zei, ik ben er helemaal niet goed in om daar per se jou van repliek te dienen. En was mijn opzet ook niet. Nee. Het was mijn opzet om jou te leren kennen. Ja. En je hebt er iets van verteld... Maar waar ik nu dan... Want we zijn nu al een uur verder. Wist je het al? Niet. God, dat gaat hard zeggen. Ja, ik dacht eerst van hoe krijg je het uur vol. Ja, dus je zegt net tegen mij van... Ja, jij doet dat ook een beetje. En ze praten met dezelfde gelijkgestemden. Maar ik heb bijvoorbeeld met... Als het goed is, met Willem Engel bijvoorbeeld. Mm-hmm. Het eerste gesprek wat ik met hem had... was bij RTV IJsselmond. En daar heb ik gewoon gevraagd van... Wie ben jij? Wat voor vader en moeder heb jij? Wat voor gezin kom je? En zo. En het grappige was dat mijn vader, die ik net al noemde... Die de Volkskrant leefde en echt... ontzettend vond dat ik niet aan het... dat is raar vond dat ik niet meedeed, zeg maar, met het hele gebeuren. Die zei, nou, die Willem Engel, dat zei hij van tevoren... dat ga je toch niet doen, dat is hartstikke engert. En die werd natuurlijk in de media afgeschilderd als een wappie, een engert en gecanceld. Hè? Want dat is, dat is wel zo. Ik weet niet of je dat wilt toegeven, maar soms dan... dan gaat de een negatief schrijven, gaat de ander negatief, andere negatief. Ja. Dus die Willem Engel is inmiddels, ondanks dat hij misschien even een shine momentje... genoemd bij jou, is die helemaal gedegradeerd tot een of andere man waar je nooit mee gezien moet worden. En die man heb ik daarom expres, ga ik dan zo iemand opzoeken, want zo ben ik dan weer. Ik wil dan graag iemand beter leren kennen, want ik kan me bijna niet voorstellen, zelfs de grootste behoef, zeg ik maar altijd, die heeft gewoon een verhaal. En waarom is iemand geworden zoals die is? Ja, weet natuurlijk. Je wel? Ja. En zoals wij nu net aan het praten waren, ik ben dus het meest eigenlijk, ik heb me even laten verleiden, hè, dus dat is wel zo. Maar ik ben het meest geïnteresseerd in wie ben jij nou eigenlijk? Mm-hmm. En wat drijft jou nou nu in het leven en hoe komt dat eigenlijk? Ja. Dus je zegt een beetje op gepsychologiseer. Nou ja, dat is het. Dat doe ik eigenlijk, eigenlijk het liefst. Want ik ben maatschappelijk werker en ik ben helemaal geen journalist. Ja, hè? Nee, precies. Dus, precies. Maar kunnen we nog aan het eind... Ja, ik weet niet of we daar per se over willen hebben. Maar waar ik nog heel erg nieuwsgierig naar ben, is dat je wordt op Twitter dus best wel aangevallen, ja. Hè, op wie je bent en op je persoon en weet ik veel wat. Hè. Moet je nou letterlijk achterom kijken? Nou, dat is heel vervelend. Ik merk dat ik het wel, dat ik wel een beetje oppas. Ja. Niet zozeer, ik ben helemaal niet bang uitgevallen, niet zozeer vanwege mezelf, maar wel ook een beetje vanwege mijn gezin en zo. En dat is echt onaangenaam. Ik ging laatst een lezing houden in Maastricht. En dat ging toen rond op social media en dan moest ineens beveiliging worden geregeld. Dat is maf hoor. En heb je dat dan zelf gevraagd? Nee, dat was de organisatie, werd zenuwachtig. Want die hadden gewoon slechte ervaringen met coronademonstranten en zo. Terwijl ik ben zoiets van, helemaal niet, kom maar op, ik praat gewoon met mensen. Ja, precies. En je merkt ook misschien tijdens dit gesprek dat ik het op een heel hoop punten ook gewoon totaal eens ben met de tegenbeweging. Dus, wat dat betreft... Ik moet heel lachen, want ik denk dan, nou, ik zal er eens even over nadenken. Dat heb ik altijd. Nou ja, maar in de zin van, weet je wel, ik ben tegen cancelen van meningen. Ik ben degene geweest die als eerste begon te schrijven van dat die QR-codes, dat het voor het verkeerde doeleinde werd ingezet. Die QR-codes zijn ook geen goed middel om epidemieën mee te temmen. Mm-hmm. En dat was wel de manier waarop ze werden ingezet. Dus ja, omdat ze het fouten, ja... Ik heb het allemaal in de krant gehad, maar ja, als je de krant niet leest, dan... Dan weet ik dat ook niet, nee. Maar het is wel grappig, want iedereen die weet... Ja, daarom... Nou, ik zou zeggen, mijn dochter had een vriendje. En die was ook, die kwam een beetje uit een tegendenkersmilieu. En die had een beetje een beeld van, die Maarten Keulemans, dan moet je zeker een mondkapje op. En weet je wel, ik dacht van, kom op zeg, what the fuck jongens, echt, mensen zijn ook een beetje gek geworden. Ja, maar dat... Hebben ze gek laten maken, denk ik ook vooral. En dat vind ik vervelend. Oh, oké, okay. Ja. Maar jij twitterde wel vorige week van, ik zit in een soort oude lullengroepje of zo. Ik denk dan van, die waren op een feestje geweest of zo. En ja. Die waren dan hadden zich laten testen op corona en blij dat ik er niet was, zoiets. Dat schreef je toch? Nee, dat schreef ik niet. Wat schreef je dan? Ja, ik was blij dat ik er niet was, toch? Ja, zoiets. Wel, maar toen was ik altijd ook zoiets van, ik bedoel, ik hoef het niet nodig, ik hoef het niet per se te krijgen, corona. Nee, maar mijn dochter had het net weer, die heeft gewoon toch 2 dagen met 40 graden koorts in bed gelegen. Denk je van, hallo, onschuldige Omicron, kom op. Ja. Nee, maar het is ook gewoon, want weet je nog dat we vroeger, zeg maar,
Nou, 20 jaar geleden of zo, dan lag je soms allemaal wel eens 3 dagen met echt hele hoge koorts in bed. Maar kijk, weet je, deel is, ik krijg ook dat, ja natuurlijk, maar ik krijg ook de verhalen van, want dat vind ik wel, je hebt het over van wat drijft jou en kwetsbare, maar ik moet zeggen, ik krijg ook wel de verhalen van de mensen die gewoon hartstikke ziek ervan zijn geworden. Nee, maar kijk, dat is een ander verhaal. Dat mag je nooit wegvlakken, hè? Dat er gewoon 45.000 mensen gewoon zijn overleden aan corona de afgelopen 3 jaar. Dat is veel. Dat zijn er echt heel veel. En dat zijn niet alleen maar oude, zwakke mensen die al op het punt van omvallen stonden. Er zitten ook gewoon jonge mensen bij. Ik ken vreselijke horrorverhalen. Bij mij om de hoek is een jonge, zwangere vrouw van net begin 30, zonder iets onderliggends. Gewoon overleden, weet je wel, als het wel zwanger was. Ja, daar moet je niet van wegkijken. En dat vind ik heel belangrijk. Maar ik wil ook echt terug, ik zie jou op de klok kijken, het klokje tikt. Maar ik wil ook echt even terug naar die vraag van wat is dat toch geweest dat jij op een gegeven moment zo die andere kant bent opgegaan? Ja, nou, daar kan ik niet echt een antwoord op geven. Gewoon meer dat ik dacht van ja, maar dit klopt gewoon niet. Het onderbuikgevoel, dat is een beetje een niet-wetenschappelijk antwoord. Hè? Dat je denkt van, dat ik denk van, nou ja, dat is gewoon... Wat klopte er dan niet volgens jou? Nou ja, gewoon gelijk al in het begin dat het echt het hele land in die lockdown ging. Denk je voor een virus, je hebt gelijk, als het 3,4% allemaal zouden overlijden, dan is dat best wel een aardige wat. 1,2, maar ja. Ja, 1,8 zei je net ook. Sorry, 1,8. Ja, oké. Nee, 1,8. Maar dat was toch ook bij de 3,4 was het in eerste instantie en heel eventjes. Even voor de record, sorry, ik zit even te denken, het is 1,2. Maar het is 1,8. Ja, oké. Nou, maar dat op een hele bevolking van, wat is normaal met een gewone griep? Wat weet jij dat? Nou ja, we hebben toen de grieppandemie van 2018 hebben we gehad. Er waren iets van, wat was het, 9000 mensen dood in één seizoen. En dat was zonder lockdown maatregelen natuurlijk. Ja. En nu zitten we op 45.000 met allemaal hele heftige maatregelen. Maar ik denk dan echt 45.000, dat... Stadionnetje vol. Stadionnetje vol. Ik denk dan, ik heb dat 45.000 helemaal niet in mijn hoofd, weet je wel. Dus nee. Ik heb geen idee waar je dat nu vandaan had, zou ik maar zeggen. Dat zijn gewoon de officiële registraties. Dat heb jij van het RIVM of zo, ja, waarschijnlijk. Ja, nee, maar nee, ik heb niet echt een duidelijk antwoord. Dus gewoon dat ik denk van, hoe kan het dat wij... Want dat is wel zo, daar waren we het heel erg over eens. We zijn toch opgegroeid in een heel veilig land. En veilig en rustig en dat je gewoon van alles kon zeggen en doen. En toen ik ging demonstreren tegen de maatregelen, werden we gelijk van het veld afgeslagen met de ME en waterkanonnen. En dacht dan, wat raar eigenlijk, toch? Ja, ik sta in Nederland op het Museumplein, had ik nog nooit gestaan. En dan zie je daar zo'n leger echt, hè? Mensen op je afkomen. En ik dacht, nou, dat meen je toch niet? Je wil mij toch niet slaan, toch? Ja, ik bedoel, kan je toch niet voorstellen? En dat begreep ik niet. Ja. Ik dacht van, hoe kan dat nou? Dat soort dingen allemaal, weet je wel? Hoe kan dat nou? Ik zat op volleybal. Ik zit op volleybal. Jij ook? Ja. Ja, vind je ook wel typ voor je. En dan zeggen die mensen van... er kwam dus coronatoegangsbewijs. En dan mochten we opeens... terwijl we de ene week hadden gespeeld met z'n allen. En ik was er gewoon bij. En die volgende week kon ik niet komen. Want ik moest een coronatoegangsbewijs laten zien. En mijn paspoort. Okay, nou, dan denk ik, dan ben je niet helemaal lekker. Als je daar binnen had gemogen, dan had je zoals ik de palen moeten schoonmaken. Ik heb de volleybalpalen moeten ontsmetten. Hier zo, wie bedenkt dat soort dingen? Ja, nou ja, ook dat bijvoorbeeld. Hè. Dat soort dingen. En dat de karretjes ontsmet werden. Ja. En dat de mensen bang waren om elkaar aan te raken. En dat ik mensen tegenkwam, een meisje, een vrouw van een jaar of 30, zeg maar. En die had haar moeder werkelijk 1 jaar niet geknuffeld. Ja. En die moeder die kwam naar een avond dat de kaarsjes werden aangestoken. En dat had zij georganiseerd. En die moeder bleef maar 2 meter van die dochter afstaan. Ja. En ik zei, waarom knuffel je er niet gewoon? Ja, dat mag niet. Ja. Ik doe dat niet. En die was normaal begaafd, hè, die mevrouw. Ja. Dus dan denk ik van, ja, dan gaat er iets niet goed. Dan gaat het feit dat je zelf niet meer kunt bedenken en niet meer kunt voelen of zo, dat het gewoon goed gaat. Ja. En het feit dat je denkt van, als ik dit doe, dan ben ik schuldig aan dat jij doodgaat. Nou, echt, ik vond het zo erg allemaal. En dat heeft mij doen afkomen. Keren van alles wat... Ja. Niet alles, want ik lees het nog wel een stuk bij mijn vader. Maar de Volkskrant bijvoorbeeld.
Maar en ik kijk ook wel eens naar Op 1 en zo, maar daar kijk ik ook eigenlijk liever niet naar, want dan denk ik van, dat is natuurlijk geen wetenschapsjournalistiek, ja. Hè? Nee, natuurlijk. Maar daar wordt wel heel veel opinie bepaald, hè? En daar kwamen ook alleen maar Ab Osterhaus aan tafel, die in mijn ogen, als ik het goed zeg, ooit aandelen had van een bepaald medicijn en vervolgens de hele tijd op Ja, klopt het beetje, niet? Dat klopt bijna, niet. Maar goed, ik snap wel gewoon je irritatie over Appelshuis, snap ik wel hoor. Ja, oké. Okay. Nee, maar ik bedoel dat soort belangenverstrengeling. Ja. Ik ben heel erg raar. Jij zei het dus straks zo raar om over jezelf te zeggen. Maar ik denk dat ik gewoon... ik wil niet met mensen praten omdat er belangen zijn of zo. Ja, ja. Snap je? En dat je bang moet zijn... Dat iemand X vertelt omdat hij nou namelijk voor dat product X is gevraagd om reclame te maken precies, of zo, weet je? Precies, en ja. Dat vind ik gewoon, ja. Dat opeens openen me dat de ogen, zeg maar. Ja. Dat ik dacht van, ja, sorry, maar hier ga ik niet aan meedoen ja, of zo. Ja, ja. En dat schepte heel veel wantrouwen, zeg maar. Ja, dat snap ik dus heel goed. Maar wat ik dan vervolgens niet goed snap, is van waarom je dan de onafhankelijke mensen afzeert en in zee gaat met mensen die een belang hebben. Want jij denkt dat ze belangen hebben omdat Willem ze... Willem Engel, een lapje grond in Spanje kon kopen, donaties, Maries de Hond, doneerknoppen. Ja, maar stel je voor dat wij allemaal niks hadden gegeven, dan waren ze er ook mee doorgegaan. Ja, natuurlijk, maar... Denk je niet? Weet je, dat denk ik ook hoor. Ja, oké. Okay. Maar de onafhankelijke mensen, want ik ben het volkomen met je eens thuis. Jouw verhaal is denk ik heel herkenbaar voor een hele hoop mensen. Mm-hmm. En ik denk dat dat ook een hele hoop mensen in de gordijn heeft gejaagd. En ik denk dat dat ook gewoon helemaal niet goed is geweest en... Ja, zeker demonstraties uit elkaar slaan met elke klap van de wapenstok, keer je mensen tegen je natuurlijk, ja. Dat is logisch. Ja. Hele volkstammen zijn gewoon afgedreven van, ja. Van de overheid. Ja. En dat is met een hele paarden, grote fout hè? Geweest. Met paarden ja. Kwamen ze op ons afrennen. Ja. Dan moest ik heel hard rennen naar, ja. Naar de bosjes en tussen de bomen. En dacht ik, oh, dan ben ik veilig. Ja. En dan kwamen ze weer aan. Ja. Nee, maar ik denk dus dat in ieder geval gewoon de overheid heeft tijdens de coronacrisis gewoon ervoor gezorgd dat een hele groep mensen is gestigmatiseerd, in ja. Een hoekje gedouwd. Jullie zijn die viezerikken, de ongevaccineerden. Ja. Jullie zijn gevaarlijk. Ja. Jullie moeten QR-codes laten zien. Ja. Dat is natuurlijk de fout geweest. Ja. Maar wat ik dus wel heel gek vind, is dat die klacht, die terecht is, daarna doorslaat in een soort haat tegen, nou haat is niet, maar wantrouwen tegen alles en iedereen. Tegen de virologen, tegen de media, tegen, weet je wel? Ja, nou ja, ik denk... Wij staan aan jouw kant, hè? Ja, als krant. Ja. Nee, maar het leuke is, want daarom denk ik dat ik jou ook heb uitgenodigd, of uitgenodigd ben bij jou nu, maar omdat ik het belangrijk vind, ondanks dat ik die kant sta, jij, nou ja, misschien ergens hier, hè, zo, maar we zitten wel naast elkaar, toch? En we zijn wel met elkaar aan het praten en dat vind ik gewoon belangrijk. En ik ben trouwens Mooie Mensen in 2019 gestart, hè, want heel veel mensen... Leuk. Ja, voor de coronacrisis, hè, want heel veel mensen die zijn dat allemaal programma's begonnen in de coronacrisis om dit en dat. Dus dat was mijn doel helemaal niet, want nee. Ik ben er begonnen omdat in kampen asielzoekers werden afgeschilderd als een of andere maffe doelgroep, zeg maar. Ja. En ze werden steeds heel negatief afgeschilderd in de krant. Kreeg je roddels in de kampen. Ja. Oh, dat zal wel weer een afzielzoeker gedaan hebben. Ja. En ik dacht van, nou, er moet gewoon een programma komen waarin ik allerlei soorten mensen interview. Ik heb mensen met een verstandelijke beperking, voor zover je dat zo moet noemen. Mensen die nieuwkomer zijn. Iemand die... noem het maar, allerlei verschillende mensen, totdat de corona was. En ik dacht van ja, maar nu moet ik ook, omdat er niet zoveel van die mensen aan het woord kwamen, ook toch die mensen laten aan het woord komen. Dus vandaar. Ja, wij zitten daar ook, wij als MSM, als mainstream media, zitten daar ook bij onze maag. Dat wij gewoon, weet je, ik zou het liefst ook gewoon doen wat jij doet. Hè? Gewoon alle tegenstanders aan tafel zetten. Ja. En gewoon, kom op, laten we erover praten. Ja, wat is hier aan de hand? Dan? Omdat het wel heel moeilijk is om, je kan niet iedereen aan het woord laten. En ook daar speelt weer van, moet je dan mensen die het hardst roepen, maar het eerst aan tafel zetten? Nou, waarom niet? Je kunt gewoon de mens zien, hè? Want dat probeer ik steeds. Ja. Die ME kwam op ons af, maar ik zag wel van, hé, maar dat is zo'n jongen met blauwe ogen en dat is een meisje met, weet je, of een vrouw bedoel ik, met bruine ogen. Ik zag alleen die verschillende mensen, maar sommige mensen zagen alleen de politie als tegenstander, hè, zeg maar. Dus ik denk dat als je de mens als mens ziet, en ook een grote schreeuw... Ik ben overtuigd. Want weet je, jij zei net van Willem Engel, bijvoorbeeld, dat van dat shine.
Maar stiekem, ik weet niet of iedereen dat heeft, maar iedereen heeft wel een soort verlangen, toch? Waarom heb jij, je hebt een bepaalde drive, waarom heb je die bepaalde drive? Ik wil bijvoorbeeld binnenkort eens een keer een toneelstuk gaan doen of zo, allemaal liedjes doen. Waarom wil ik dat? Omdat ik wil dat mensen naar mij kijken, weet je wel? En voor mij klappen of zo. Weet je wel, dus het is toch ook niet erg als je... het is ook niet erg, tenzij, ja, dat begrijp ik wel van jou, tenzij het de kosten gaat van mensen. Ja. Maar is het heel erg dat Willem Engel bepaalde dingen zei en dat mensen denken, hé, maar wacht eens even, die dingen die hij zei, daar kan ik me heel erg in vinden. En ja, wil ik heel graag... dat is een heel goed punt van je. Ja, ja. Het is natuurlijk ook die inspirerende rol, tuurlijk. Maar wat het moeilijk maakt, denk ik, is dat het gewoon over echte gezondheidskwesties gaat. En weet je, uiteindelijk gaat het gewoon om mensen die doodgaan en in het ziekenhuis komen en die long-covid krijgen en zo. En dat vind ik gewoon ongemakkelijk. Ik vind als het om gezondheid gaat, ja, dan moet je daar heel zorgvuldig mee zijn. Vind je dat ook niet? Nou, ik heb daarover nagedacht, omdat mijn broertje bijvoorbeeld geen contact meer met mij heeft. Omdat hij zei, jij hebt heel veel mensen met een verstandelijke beperking als volger, zeg maar. Ja. Omdat ik daar heel veel dingen mee heb gedaan. En die geloven jou, die vertrouwen jou. En als jij dingen zegt over corona en dat je absoluut niet meegaat in die maatregelen, dan gaan zij dat volgen. Ja. Dat vind ik niet ver van jou. En toen heb ik daarover nagedacht en dacht ik van, ben ik degene die daar verantwoordelijk voor is als zij die keuze maken. Ja. Maar het grappige is dat ik heb ze daar wel zo om gevraagd. Hè, van, heb ik jou daardoor beïnvloed? Ja. Hè? En er zijn een paar mensen die inderdaad dezelfde dingen deden als ik. Zeg maar ook niet gevaccineerd of wel gevaccineerd trouwens. Maar dan moesten ze bijvoorbeeld van familie. Hè? Ja, dat natuurlijk ook nog. Hè? Ja. Maar dat eigenlijk niet wilden omdat ze vonden dat dingen hadden gezien van mij en zo. Maar ik denk nee. Hoe verstandelijk beperkt of wat dan ook. Je hebt altijd je eigen mogelijkheid om zelf keuzes te maken. Ja. En daar kan een ander je mee helpen. Het is natuurlijk wel fijner als dat iets neutraler is. Maar dat je wel zegt, bijvoorbeeld Philadelphia heb ik gehoord. Ja. Die hebben dat gedaan. Die hebben allerlei... je kent het, ja? Philadelphia, een grote organisatie voor mensen met een verstandelijke beperking. Die hebben gezegd, we gaan allebei de kanten laten zien. Dus je kunt je laten vaccineren. Maar het kan ook zijn dat je daar bijwerking van krijgt. Bijvoorbeeld hebben zij gedaan. Ja. Dus dan kan je... Maar dat heeft de overheid bijvoorbeeld niet gedaan. Of nauwelijks. Nou... In het begin vooral. Ja, ik zit even te denken. Weet je, de overheid heeft volgens mij altijd wel gewoon... Ja, ik volg natuurlijk niet heel erg de informatie zoals zij het naar buiten brengen. Maar wel... Volgens mij hebben ze altijd wel gezegd dat je de bijwerkingen van kan krijgen. Mm. En dat staat natuurlijk altijd in de bijsluiter. Ja, ik had laatst dat filmpje nog eens een keer gezien. En zegt ze wel even, ja, het zou natuurlijk kunnen dat je een beetje bijwerking, een beetje pijn in je arm. Een dagje of ziek. Een beetje een dagje ziek of weet ik wat. Maar ze hebben het niet over die bijwerkingen dat bijvoorbeeld myocarditis of weet ik veel wat zou kunnen. Nou, dat kwam al vrij snel aan het licht bij AstraZeneca, dat vaccin. Ja, dat kwam al vrij snel aan het licht van, ja, daar kan je dood aan gaan. Dat is meteen ook op stop gezet en zo. Dat klopt. En die myocarditis, dat heeft wat langer geduurd omdat het gewoon echt heel zeldzaam is. Het is 1 tot 4 op de 100.000 keer. Dus dat is echt heel, heel weinig dat dat voorkomt. En dat duurt dus wat langer voordat het ontdekt wordt. Omdat je heel veel mensen moet inenten voordat je zoiets ziet, zeg maar. Dus dat is een beetje wat, hoe dat zit. Maar ik snap je punt trouwens, hoor. Het is niet... En die verantwoordelijkheid, dat is een moeilijke. Want ik denk ik moet daar zelf ook eens over nadenken. Ik vind het ingewikkelde. Nou, dat is toch leuk om daar eens even over na te gaan denken. En misschien is het zo'n gek idee niet om eens een keer juist die tegenstanders uit te nodigen. Toch? Wat je net zei. Nou ja, nee, zeker weten. Ja, op zich gewoon voor de krant. Voor de krant, ja. Want contact, zeker. En dan niet van, dit is de grootste wapje van Nederland. Maar wat heb jij nou vertellen? En misschien kun je diezelfde vraag stellen. Nou, waar ben je ons kwijtgeraakt? Ja, zeg maar? Waar je tegenaan loopt is bijvoorbeeld dat een hoop... weet je, de tegenstelling is zo groot geworden dat de wappies, zeg maar, die willen ook helemaal niks met de MSN te maken hebben. Nee, dat klopt. En die hebben een totale hekel en die vertrouwen de MSN niet. Niet te vertrouwen moet je vooral niet doen. Dus dat maakt het erg ingewikkeld. Ja. Ik heb toen geprobeerd om Robert Malone te interviewen, weet je wel. Ja. Die is echt zo'n gefrustreerde gek die... sorry. Ja, precies. Jij stigmatiseert het ook, hè? Kijk, zijn verhaal is, hij heeft als promovendus heeft hij meegewerkt aan sommige van die voorbereidende experimenten voor de mRNA-vaccins.
En daarna is hij wat anders gaan doen. Hij is de industrie ingegaan. En nu heeft hij zoiets van, ja, verdorie, straks gaan die mRNA-gasten, die gaan de Nobelprijs winnen. En ik zit niet bij. Ik heb miljarden misgelopen. En daar is hij heel verbitterd over. Dus daarom is hij ten strijde getrokken. Oké, ik weet er allemaal niks van. Dus jij zegt het altijd een keertje in de New York Times. Ik kan de link hieronder onder deze video even zetten. Geweldig interview met hem in de New York Times, waarin hij zelf dat eigenlijk gewoon vertelt. Okay. Dat is gewoon heel mooi. Maar in ieder geval, dan probeer ik zo'n man te interviewen. En ja, dat lukt dan niet. Nee, want ze durven natuurlijk gewoon niet. Dat is gewoon wat erachter zit. Nee, wat ik zelf, want ik ben één keer door de NOS toen geïnterviewd, omdat ik aan een demonstratie meedeed. En toen hadden ze gezien dat ik heel veel op Facebook had gepost over demonstraties en zo. En corona, weet ik wat. En toen belde de NOS of zij een reportage over mij mochten maken. Ja. En toen zei ik van, nou, zou ik wel echt heel leuk vinden. Ja. Hè? Ik bedoel, wat ik dan wel belangrijk vind, is dat ik heel duidelijk zeg wat ik wel en niet wil. En dat jullie dat ook horen. En dat je ook laat zien, zeg maar, dat je daar wat mee doet. Nou, hebben ze gedaan. Ze hebben precies goed weergegeven wat ik vond. Okay. En toen dacht ik, nou, dat is goed gelukt. Ja. En ik denk, ik heb niet echt veel interviews gehad of zo. Maar ik vind wel belangrijk dat als je een interview hebt met iemand, dat je het altijd even kan nalezen. Ja. En dat het ook zo geplaatst wordt. En dan, en dan kan je dat vertrouwen houden. Noem me ook. Nou, ik heb met een van de coronategenstanders ook wel eens een keertje, ik wil je interviewen. En toen kreeg ik eisen kreeg je een waslijst met eisen van, ja, ik moet wel met een onafhankelijke voorzitter erbij en ik wil het filmen. En zo, kom op, ja, dat, op zo'n basis wil ik helemaal niet interviewen met je. Nee. Dus dat brengt mij tot dat. En ik moest excuses aanbieden voor die tweet en die tweet. En dat, wordt niks. Hey, we gaan even afronden. Want ik moet straks volleyballen. Dus, jij moet volleyballen. Wij moeten ook heel erg snel weg. Dus we gaan afronden. Heel hartelijk bedankt, Maarten, dat ik bij de Volkskrant mocht zitten met jou. Leuk. Ik heb je een beetje weten leren kennen. Maar had dat nog beter gekund? We hadden nog uren kunnen doorpraten. Maar volgens mij is dit toch ook een heel leuk gesprek geworden. Omdat het een hele andere wending heeft gekregen. Dankjewel. Ik wou nog voor de mensen die kijken even zeggen dat ik vorige keer had aangekondigd dat ik Annelies Strikkers zou hebben en dat ik die zou interviewen. Maar omdat jij net zei over die waslijst die jij eisen kreeg. Annelies Strikkers die heeft zich kandidaat gesteld voor de Forum voor Democratie in de provincie. En ik had haar op de markt, was ik haar tegengekomen. Ik zei, hey Annelies, ik ben eigenlijk wel benieuwd, hoe gaat het met je en zo. En je hebt je kandidaat gesteld en je staat hier nu te flyeren. Krijg je ook wel eens kritiek over je heen en zo. Hadden mensen moordenaar tegen haar gezet. Ik dacht, nou, lekker dan allemaal. Maar goed, ik wou haar daarover interviewen, want ik was wel benieuwd hoe zij dat ervaarde en zo. Toen zei ze, ja, dat kan en zo, hartstikke leuk. Nou, we hadden afgesproken en zou dan aanstaande zaterdag zijn. En toen zei ze, oh, maar ik vergeet eigenlijk even dat je langs het Forum voor Democratie persbureau moet. En dan word ik helemaal voorbereid en zo. En dan krijg jij allemaal vragen en je moet aangeven welke vragen je gaat stellen. En toen dacht ik dus, ik heb Annelies gebeld. Ik zeg, nou Annelies, ik vind jou een hartstikke leuk mens, maar ik ga niet een hele waslijst aan vragen. Van tevoren ook vertellen wat ik ga vragen, want dat weet ik helemaal niet. Net zoals bij jou, dat wist ik niet. Nee. En we hebben nu een heel ander gesprek gehad. Dus dat is de reden dat Annelies, die heb ik dus zelf afgezegd, maar binnenkort gaan we wel iets leuks doen, maar dat is Annema. Maar die is daarom niet bij Mooie Mensen gekomen. En vandaar dat ik allerlei andere mensen heb. Binnenkort, Maarten die kon heel snel, hè, dat was echt super tof, dus heel erg bedankt voor. Binnenkort komt hoogstwaarschijnlijk Margreet Blanke van Medisch Centrum West, daar had ik jou geschreven, Reinie. Zuster Reinie, de strenge, weet je het? Ik zei heel blanco te kijken, sorry. Je Medisch Centrum West niet? Nee. Van 1988 niet? Nee, maar ik ben niet zo'n tv-kijker. Dus ik weet dat het een tv-serie was, maar dat ja, nou, dat was echt heel leuk. Nou ja, maar in ieder geval, Margreet Blanke van Medisch Centrum West, die zit te overwegen of ze komt. Nou, volgens mij gaat dat wel lukken. En binnenkort heb ik ook een gesprek met Idris. En Idris, die is zelf nieuwkomer geweest. Ik noem het altijd asielzoekers, maar nieuwkomer is geloof ik beter. Hij heeft hier allerlei dingen. Voor raar woke taalgebruik, zeg. Ja, eigenlijk wel, hè. Ja, dus gewoon asielzoeker.
En hij kwam hier in Nederland. Hij heeft allerlei dingen moeten doen natuurlijk om te integreren, bedoel ik, sorry. En daar heeft hij zoveel ervaring mee gekregen dat hij eigen bedrijf heeft opgezet, Base to Work. En hij helpt dus allemaal mensen die hier nieuwkomer zijn. En dus helpt ze met het zoeken naar werk en zo. En zorgen dat ze gewoon hier slagen in Nederland en snel integreren. Dus dat vind ik ook wel heel leuk. Ja. Dus die ga ik binnenkort vragen en spreken. Nou, dank jullie wel en bedankt Maarten en tot ziens. Doei!